Aan de orde is de verdediging van de strafzaak tegen verdachte Arends. Het woord is er nu. Reorganiseren. Heeft u het op schrift? Ja, ik heb het opgeschreven inderdaad. Is het voor de griffier ook... Ja, dank u wel. Niet alles. Die weet ook wel. Edelachtbare. Verdachte Arends heeft aandachtig geluisterd naar het standpunt van het Openbaar Ministerie in deze. Het zal u niet verbazen te horen dat Arends geenszins het standpunt van het Openbaar Ministerie deelt en vrijspraak door wel ontslag van rechtsvervolging zal bepleiten. Arends is immers van mening dat er op geen enkel wijze is bewezen dat ze zich schuldig heeft gemaakt aan enig strafbaar feit. Verkopen van aandelen is nog steeds niet strafbaar. Ook indien het betreft lege vennootschappen waar koper bereid is om bepaalde risico's te lopen. In casu geldt daar naar onze mening het nulla puna beginsel. Arends is kort gezegd ten laste gelegd, oplichting, valsheid in geschriften en omkoping. Ik verwijs naar de relevante artikelen, maar die zijn u ook bekend. Alvorens in te gaan op de verdenkingen, denk ik dat het van wezenlijk belang is dat er aandacht wordt besteed aan de commerciële aspecten van de handelingen die thans als strafbaar worden bestempeld. Arends is van mening dat het OM ten onrechte heel makkelijk de aanwezigheid van een rechtspersoon in deze wegdenkt en Arends met de rechtspersoon vereenzelvigt en beticht van illegale praktijken. Niet uit het oog dient te worden verloren dat Arends aandeelhouder was en in een tweetal rechtspersonen en dat ze haar aandelen in deze rechtspersonen heeft verkocht. Dit kan en mag ze doen en is geen strafbaar feit. Ook niet indien hiervoor een aanzienlijk bedrag voor wordt betaald, ondanks het feit dat het nagenoeg lege vennootschappen betrof. Er is immers sprake van een vrije markteconomie, zoals ook een aantal jaren geleden door de civiele rechter is geoordeeld, toen het land in een soortgelijke zaak een beroep deed op dwaling en of bedrog, wat het Openbaar Ministerie eigenlijk ook hier doet. Het is de koper van die aandelen die bewust bepaalde risico's neemt. Alleen onder uitzonderlijke omstandigheden kun je een aandeelhouder vereenzelvigen met de rechtsfiguur. Het is derhalve verstandig om niet te snel de figuur van vereenzelviging in een procedure aan te wenden. Het blijkt namelijk dat het nog steeds niet makkelijk is vereenzelviging als grond tot doorbraak van aansprakelijkheid gehonoreerd te krijgen. En het is in ieder geval verstandig dat bij misbruik van identiteitsverschil de eiser zich niet alleen op vereenzelviging beroept, maar ook op aansprakelijkheid tot onrechtmatige daad. Ondanks wat het OM u wenst te doen geloven, heeft deze zaak een sterk politieke lading. De eerste aangifte is gedaan door de heer De Ruiter, die zich namens een belangenvereniging inzet. De Ruiter doet aangifte en legt daarbij een aantal stukken over die zich niet in het publiek domein bevinden. De Ruiter geeft desgevraagd aan dat hij die stukken die zijn overgelegd van een derde heeft ontvangen. Deze derde is de heer Edmond Cruz, eigenaar van de krant Solo di Pueblo en aanhanger van de politieke tegenstander van Sievinger. Cruz is familielid van de huidige minister-president, die op haar beurt partner was en is in het advocatenkantoor waar de heer Ruiz werkt. Dezelfde Ruiz die overeenkomsten heeft opgesteld en de due diligence heeft verricht in onder andere Dijon. Ook dezelfde Ruiz die huisadvocaat is van de heer Ling, bemiddelaar in beide transacties, die volgens de Ruiter bereid is om alle stukken op eerste aanvraag aan het OM over te leggen. Het is ook Ruiz die de Ruiter vertelt dat er miljoenen is betaald in deze transactie, miljoenen die het OM niet heeft kunnen vinden en de Ruiter ook niet heeft kunnen onderbouwen. De verklaring van de Ruiter bij de rechtercommissaris is in deze relevant. De heer De Ruiter heeft als eerste aangifte gedaan
en is degene die altijd heeft gesteld bewijs te hebben van de ambtelijke omkopen en miljoenen die bij de transactie gemoeid waren. Relevant in deze zijn de volgende passages. U vraagt mij wie de producties aan mij heeft gegeven. Die heb ik gekregen van de eigenaar van Solo di Puebla uit Montcruz. Hij heeft mij die producties gegeven omdat hij wist dat ik bezwaar tegen de constructies was waarin werd gehandeld in optie op overheidsterreinen. U vraagt mij of ik aan Edmond Cruz heb gevraagd hoe hij in de producties is gekomen. Nee, ik kreeg van hem een vol doos stukken. Die waren er gewoon los ingegooid. Ik heb een aantal keer contact gehad met de heer Ruiz. Hij en zijn kantoor hadden sympathie voor mijn zaak. Hij heeft mij uitgenodigd voor een gesprek en heeft gezegd dat als het OM bij hem binnen zou gaan, hij alle bescheiden zou overleggen van betalingen van banktransacties aan de Chinese bank in Panama, die in verband stond met zijn cliënt Errol Henriquez, die ik zelf overigens niet ken. Die betalingen zagen op een constructie met betrekking tot overheidsgronden. Hij wilde vrijwillig deze informatie verschaffen over de constructie waar hij zelf aan had gewerkt. U vraagt mij of ik zelf bewijs heb gezien van die vele miljoenen. Nee, slechts in 1 of 2 gevallen was dat bewijs er wel. U vraagt mij of ik van meneer Ruiz had begrepen dat het om miljoenen ging. Ja, volgens hem ging het om vele miljoenen voor de opties. Zoals ook gisteren blijkt zijn die miljoenen nog niet gevonden. Na de aangifte van de Ruiter volgt de aangifte van de heer Chong, toenmalig statenlid en huidig minister van Justitie, en de heer Andy Cruz, huidig minister van Onderwijs, voor de politieke tegenstander van Civinger. Het OM kan dan ook niet kunnen verkondigen dat er geheel geen sprake is van een politiek ingegeven beslissing. Des te meer dat deze vervolging pas in de stroomversnelling kwam toen de heer Civinger besluit zich verkiesbaar te stellen. Dit heeft niet kunnen baten, omdat Civinger ondanks dit allemaal en ondanks het feit dat hij toentertijd in verzekering zat, met voorkeurstemmen is gekozen. Arends is zakenvrouw, die zich onder andere bezighoudt met verkoop van lotjes en Bisami Games. Ook was ze toentertijd actief op de radio waar ze haar eigen show had, Leoncita Bisami, waar mensen met hun klachten en problemen konden inbellen. Daarnaast deed ze namens Voz Aruba marketingwerkzaamheden voor het land, onder andere voor de projecten Bobario. Deze werkzaamheden zijn gedeclareerd en niet als vriendendienst of gift uitgevoerd. Bijlage 6 die u vandaag krijgt zijn een paar van de facturen aan de rest van het land. U kunt zien aan de hand van de facturen dat er zelfs niet op tijd is betaald en dat ze gefactureerd moesten worden. Voor de verkoop van lotjes werd er door Arends dan wel haar dochter naar de Verenigde Staten afgereisd. Daarnaast werden er lotjes gestuurd door derden die zich in de VS bevonden. Op Aruba werden de lotjes verdeeld onder de vele kiosken en supermarkten die besteld hadden. Hiermee verdiende ze haar geld en voorzag ze in haar eigen levensbehoeften en die van haar dochter en kleinzoon. Arends is dus zakenvrouw. Bijlage 1 is bewijs van de lotjesverkoop die via importbedrijven worden geïmporteerd en aangegeven bij de douane. Het kwam ook voor dat derden die toevallig op vakantie waren in de VS deze lotjes ook meenamen voor Arends. Arends heeft bij deze vervolging sterk de indruk gekregen dat het OM een voor haar moreel verwerpelijke constructie die al jaren wordt gebruikt, thans via het strafrecht de kop in probeert te drukken. Wat echter wel opvalt, is dat ze dit niet consistent doet. Immers, Arends is niet de enige van wie de vennootschappen de afgelopen jaren een optie heeft gekregen en aandelen heeft verkocht. Aruba heeft immers een vrije markteconomie en Arends is van mening dat het strafrecht thans wordt misbruikt, omdat het OM ook weet dat er bij de civiele rechter gewoon bot zal worden gevangen. De rol van het strafrecht als ultimum remedium wordt dan ook misbruikt. Het OM is ermee bekend, dan wel hoort ermee bekend te zijn, dat de civiele rechter zich al jaren geleden over een soortgelijk geval heeft gebogen en het land 0 op het rekest heeft ontvangen, toen er een beroep werd gedaan op bedrog, dan wel dwaling, om een aandelentransactie te dwarsbomen. Het is deze uitspraak die ertoe heeft geleid dat er een bepaling in de erfpachtvoorwaarden is opgenomen, waarin toestemming van de minister noodzakelijk werd voor het overdragen van aandelen in een vennootschap die een erfpacht had op een commercieel terrein. Een soortgelijk voorwaarde is nimmer in de optievoorwaarden opgenomen. Arends weet dat het niet gebruikelijk is dat er in strafzaken een beroep wordt gedaan op het civiel recht. Maar deze zaak is dusdanig verworven met het civiel recht en vennootschappelijke aspecten, terwijl er overduidelijk de grens wordt opgezocht van het gebruik van het strafrecht als ultimum remedium, dat we u deze niet willen onthouden. Het gaat om de zaak Marazul. De uitspraken zijn bijgesloten als bijlage 7, want ze zijn niet op rechtspraak.nl te vinden. Wat gebeurde er bij Marazul?
De minister van Publieke Werken verleende op 30 maart 1989 via MB, zoals ook hier is gebeurd, een optie aan de vennootschap Hans Brothers Limited op het verkrijgen van een recht van erfpacht op een stuk domeingrond aan de haven in Oranjestad voor de bouw van een condominiumproject. Bij brief van 30 maart 1990 verzocht de vennootschap de minister om over te gaan tot het uitgeven en erfpacht van het terrein op naam van Marasul Development Company. Een ander vennootschap dus dan aan wie de optie is verleend. Marasul werd opgericht op 14 november 1990. Dus zoals u ziet, gebeurde de oprichting van de vennootschap 8 maanden nadat het verzoek werd ingediend. Bij MB van 1 februari 1999, 9 jaar daarna, wordt er overgegaan tot uitgifte en erfpacht aan de naamloze vennootschap Gebroeders Harm. Tegen deze MB wordt een bezwaar aangetekend. Op 24 mei 1990 bevestigt het hoofd van de dienst domeinbeheer, dat wat nu eigenlijk de DIP is, dat de naamstelling zou worden gewijzigd in Marasul nadat er werd aangetoond dat de NV Gebroeder Harms de enige aandeelhouder is van Marasul. Op 4 augustus 1999 wordt het erfpacht aan Marasul verleend en de notariële akte wordt verleden op 4 augustus 2000. Op 19 april 2000, dus voordat de notariële akte werd verleden, waren de aandelen in Marasul verkocht aan een andere vennootschap, Belair Management. Het land beroept zich bij brief van 2 maart 2001, een jaar daarna op dwaling bij het aangaan van de erfpachtovereenkomst, omdat het land er bij het aangaan van de erfpachtovereenkomst van uitging dat de gebroeders Harms middels haar aandeelhouderschap in Marasul betrokken zou blijven bij de bouw, ontwikkeling en exploitatie van het project. En dat het land, als het dat had geweten, geen toestemming zou hebben verleend voor het aanvang of hervatten van de bouwwerkzaamheden. Het land stelde dat het voor haar altijd van essentieel belang was te weten wie de principalen zijn van de kandidaat erfpachter, dit om speculatie te voorkomen. En omdat het beleid van de overheid erop is gericht om domeingrond op strategisch gelegen locatie bij voorkeur in erfpacht uit te geven aan bona fide lokale investeerders met duurzame economische banden met Aruba. De eerste rechter overweegt als volgt. Nog in de ministeriële beschikkingen, nog in de notariële akte tot vestiging van het recht van erfpacht is de wens, dan wel voorwaarde van het land, dat Hans Brothers of haar principalen door hun participatie nauw betrokken zouden blijven bij het project, uitdrukkelijk geformuleerd. Hetgeen zonder meer voor de hand had gelegen, gelet op het essentieel karakter dat het land zegt toe te kennen aan bedoelde wens, zieke voorwaarden in verband met het tegengaan van speculatie. De van belang geachte soliditeit van de erfpachten en de strategische ligging van het betreffend stuk domeingrond. Het ontbreken van een dergelijke expliciete, door het land als essentieel geduide voorwaarde wekt te meer grote bevreemding en is nauwelijks begrijpelijk nu het land als een professionele contractspartij met een voldoende of grotere kennis dan gemiddeld van het privaatrecht mag worden aangemerkt. Het land veelvuldig erfpachtovereenkomsten plicht aan te gaan en meerdere andere aan de erfpacht verleende verbonden voorwaarden, zoals een verbod om zonder toestemming van het land het recht van erfpacht over te dragen, zijn dus het land wel expliciet zou kunnen stipuleren. Gelet daarop ligt het voor Hans veeleer in de reden aan te nemen dat de niet opgenomen voorwaarde voor het land bij het aangaan van de erfpachtovereenkomst in het geheel geen essentiële voorwaarde was. Althans dat het land die schijn heeft gewekt. Geen geslaagd beroep op bedrog, dwaling, schending, mededelingsplicht, opzettelijke verzwijging en bedrieglijke kunstgrepen, waarbij ook een rol speelt dat de aandelen geruime tijd voor de vestiging van het erfpacht zijn verkocht. Het land gaat in beroep en vangt ook daar 0 op het rekest. Het Hof geeft aan dat van het land als een professionele partij bijgestaande juristen verwacht had mogen worden dat indien blijvende betrokkenheid van de principalen van essentieel belang werd geacht, het een dergelijke wens, dan wel voorwaarden, expliciet in genoemde stukken tot uitdrukking brengt. Van een contractspartij als het land mag bij uitstek worden verwacht dat deze de wederpartij niet naar zijn bedoelingen laat raden, maar die duidelijk tot uiting brengt. Het Hof overweegt verder dat het gegeven dat besloten wordt om grond en erfpacht uit te geven aan een NV reeds meebrengt dat onzekerheid omtrent eventuele toekomstige principalen op de koop wordt genomen. Het feit dat bepaalde personen op enig moment bij een NV betrokken zijn, betekent niet dat zij dit in de toekomst ook zullen blijven. Aandeelhouders zijn immers in beginsel vrij hun aandelen over te dragen.
In geval van een aandelenoverdracht geldt dat de erfpachtgerechtigde in case de NV, die reeds in het kader van de voorfase voor de daadwerkelijke vestiging van erfpacht aan bepaalde voorwaarden heeft moeten voldoen, deze ook blijft. Nu eventjes de feiten met betrekking tot Elanat en Dijon. Elanat is een vennootschap die in mei 2013 door de heer Pieter Franke is opgericht met als doel terreinen op Aruba te kopen en huizen daarop te bouwen. Ik verwijs naar het PV en naar het verhoor van de heer Franke. Franke heeft de aandelen op 22 januari 2014, dus een jaar daarna, aan Arends verkocht voor 50.000 florin. Franke heeft de aandelen naar eigen zeggen voor 50.000 verkocht aan Arends en heeft ongeveer 45.000 ontvangen verdeeld over 3 betalingen. Franke verklaart dat het de bedoeling was dat Elanat samen met de Argentijnse investeerder het project zou ontwikkelen. Wat zegt hij? De afspraak was dat indien Leoncita de optie kreeg voor dit aangevraagde terrein, zouden wij, dus de Argentijnse partner en ik, dit project gaan ontwikkelen. Hebben jullie voor de aanvraag ook al hierover gesproken? Ja, we hebben er eerder over gesproken omdat ik investeerders ken. Maar Leoncita was degene die het initiatief nam om de aanvraag voor de optie te doen. Ik moet eerlijk zeggen dat Leoncita mij nooit een gulden heeft gevraagd om dit te doen. Daar moet ik eerlijk over zijn. De 100%. Toen het zo stil bleef met het bedrijf, vroeg Leoncita mij of ik het bedrijf wilde verkopen. Ik zei toen dat alles te koop is. Ik heb het aan Leoncita verkocht voor 50.000 florin. De 35 florin heeft ze betaald via Banco di Caribe. De overige 15.000 heeft ze poco betaald. Dat heeft ze steeds in kleine beetjes contant betaald. Ik moest er wel voor tekenen van haar, een ontvangstbewijs. Ik denk dat ze me nog 2.000 à 3.000 moet betalen. In januari 2014 wilde Gotero niet meer deel uitmaken van het project. Ik denk dat in december 2013 ik met Leoncita begon te onderhandelen voor de opstarting van het project. Over de vergadering met de investeerders zegt hij, dit klopt grotendeels. Ik was samen met de 2 Colombianen toen ik Irving heb ontmoet bij Manchego. Ik heb een afspraak met Irving geregeld omdat de 2 Colombianen een financiering wilden regelen met RBC voor een project genaamd Choco de Posabou. Leoncita kende alleen een van de Colombianen genaamd Gotero. Gotero is de vicepresident van een bedrijf. De andere Colombiaan was Calderon. Wij werden door Leoncita uitgenodigd om daar te gaan dineren. Ik kan zeggen dat Leoncita iemand kan uitlokken om zodoende zaken te doen. Leoncita probeerde informatie te krijgen van deze 2 Colombianen, zoals hun telefoonnummers, maar het was haar niet gelukt. Ze zijn eigenaren van het bedrijf Posabou. Uit deze verklaring blijkt dat Arends wel degelijk probeerde financiering te regelen voor Elanat, aangezien Franke toen reeds met financierders in gesprek was. Barreño, die werd genoemd, was relationship manager bij de RBC en had een dinnerafspraak met Franke voor het ontwikkelen van het project. Franke was daar samen met Arends en nog een 2-tal anderen uit Colombia. Het project was interessant voor de bank. Daarna werd hij door Arends benaderd voor de verkoop van een aantal onroerende goederen, eigendom van haar broers en zussen gelegen te Ponton. Ze werd toen doorverwezen naar zijn zus, Barreño. Barreño had echter ook om gemotiveerde redenen interesse in Elanat en stelde een arrangement fee agreement en finder free agreement op voor Elanat ten behoeve van zijn zus. Onderhandelingen gebeurden ook door hem, wat gezien zijn functie bij de bank op zijn minst opmerkelijk te noemen was. Zijn zus heeft Arends zelf nooit ontmoet, wat ook door haar wordt bevestigd. De onderhandelingen liepen echter op niets uit en er werd ook niet getekend. Reden was dat Arends haar aandelen in principe niet wilde verkopen, maar wel bereid zou zijn om een acceptabel aanbod te overwegen. Hierna dient Van Heusden zich aan bij de gemachtigden van Arends. Hoe hij bij Arends terecht kwam, is nog steeds een raadsel. Van Heusden wenste informatie over de vennootschap omdat hij zogenaamd interesse had om een project in dat gebied te ontwikkelen. Van Heusden verklaart zelf enkele lege vennootschappen op de plank te hebben, die hij dan aan investeerders doorverkoopt. Zo heeft hij onder andere Strede Galik opgericht voor een groep uit Curaçao, zegt hij, en zou hij interesse hebben in de optie van Elanat. Van Heusden vertelt dat zijn werk bestaat uit het opzetten van vennootschappen met als doel onroerende goederen te kopen en ontwikkelen en deze dan door te verkopen. Van Heusden verklaarde NDA te kennen, maar dat de transactie niet door was gegaan vanwege de kopers die telkens iets anders aanpasten en het bedrag te hoog vonden. Het bedrijf zelf werd kort daarvoor opgericht. Van Heusden laat echter na te verklaren dat de NDA door dan wel namens hem was opgesteld, zodat hij zijn cliënten uit Curaçao kon overtuigen dat hij serieus bezig was met het vergaren van informatie voor een investering. Ik verwijs naar bijlage 5.
Dat er inderdaad serieuze gesprekken waren tussen Van Huizen en investeerders blijkt echter niet uit het dossier, zoals het OM u thans wel wenst te doen geloven. Het is dan ook duidelijk dat Van Huizen strijdige lik enkel en alleen heeft opgericht om zelf een optie te verkrijgen en deze daarna door te verkopen, wat hem niet is gelukt. Opmerkelijk is wat er zich niet in het dossier bevindt. Een NDA waarin Van Huizen probeert zijn aandelen in strijdige lik aan Arends te verkopen. Dit is bijlage 4. Wel geeft hij aan contact te hebben gehad met de toenmalige advocaat van Arends. Gesprekken heeft hij ook enkel en alleen door tussenkomst van de advocaat gehad. Arends heeft hij nimmer gesproken. Van de toenmalige gemachtigde van Arends begrijp ik dat Van Huizen nimmer serieuze bedoelingen heeft gehad, waardoor hij ook niet als een serieuze investeerder is behandeld, wat hij overduidelijk niet leuk vond. Van Huizen wil u immers toe geloven dat hij wel de mogelijkheid had om een groot project op het terrein te ontwikkelen, maar niet genoeg geld had om de aandelen te kopen. Opmerkelijk is ook dat hij opeens niet meer weet hoe hij met de advocaat van Arends in contact kwam om navraag te doen over het onroerend goed. Met Arends zelf heeft hij immers niet gesproken, terwijl er naar eigen zeggen nog vele andere kavels in de aanbieding waren, welke hij ook niet heeft gekocht. Dat Van Huizen zelf niet erg veel gewicht toekent aan de NDA, blijkt uit het feit dat hij op 8 april 2014 ook zelf een verzoek om optie bij de minister heeft ingediend voor datzelfde perceel waar Elanat een oog op had en daarbij gebruik maakte van eenzelfde formaat die Elanat had gebruikt. Ook hij dient alleen een summier en niet nader onderbouwd verzoek in. Sievinger heeft ook akkoord conform getekend op dit verzoek, zoals uit het verhandelde terzijde gisteren is gebleken. Bij een nauwe samenwerking zoals het OM stelt om het land op te lichten, zou er zeker geen akkoord zijn gegeven voor een optie op een onroerend goed, welke zogenaamd al aan Arends zou zijn beloofd. Desgevraagd vertelt hij, ik zou niet weten of het binnen 30 dagen is gebeurd. Ik denk het niet, want 30 dagen is best wel kort om alle informatie te verzamelen voor de DIP. Kortom, de verklaringen van Van Huizen dienen met een korreltje zout te worden genomen. Dus te meer dan nergens blijkt uit zijn samenwerking met Curaçaose investeerders, zoals thans door hem gesteld. Geronimo verklaart dat hij degene is die Arends met Lin in contact heeft gebracht, daar Lin naastig op zoek was naar een onroerend goed voor een klant. Hij heeft na de verkoop van de aandelen aan Lerma een commissie ontvangen voor zijn bemiddeling, welke alleen bestond uit het voorstellen van Lin aan Arends. Het is dus duidelijk dat het Lin was die Arends actief benaderde en niet andersom. Arends was hiervoor niet bekend met Lin. Geronimo vertelt ook hoe hij van de vennootschap van Arends wist. Hij kreeg immers van Barreño, die bij de RBC werkte, te horen dat Arends een optie had op een onroerend goed. Het gaat om dezelfde Barreño die met Arends en franken en investeerders aan tafel heeft gezeten. Lerma verklaart dat ze door Lin werd benaderd over Elanat. Het was ook Lin die de gesprekken voerde namens Lerma. Met Arends is er niet door Lerma gesproken of onderhandeld. Lerma was op zoek naar een terrein omdat ze gewoon haar gebouw wilde bouwen. Ze nam de mogelijkheid om de aandelen in Elanat te kopen met beide handen vast. Ze was zich ervan bewust dat de vennootschap alleen een optie had en dat er aan voorwaarden moesten worden voldaan, alvorens de vennootschap de erfpak zou krijgen. Als ondernemer kende ze dan ook alle risico's gemoeid bij deze transactie. Wat stelt ze? Ik herinner me ook dat ik hierover met Alwin Ling had gesproken, dat ik op zoek was naar een commercieel terrein. Alwin was in die tijd bezig met het regelen van een businessplan voor me. In de tussentijd kreeg ik verschillende offertes van terreinen, maar deze lukten ook niet. Ik herinner me dat Alwin met een offerte van een terrein op een dag bij mij kwam. Het betrof het terrein waarop die shop werd gebouwd. Alwin kwam bij mij en zei tegen mij dat dit terrein een optie heeft van een hoeveelheid vierkante meters. Over de garantie dat ze de terrein zou krijgen, zegt ze, garantie nee. Ik moet zelf de procedure behandelen. Je koopt een optie wetende dat je een procedure moet volgen voor het officieel verkrijgen van de optie. Ik wist dat je aan bepaalde voorwaarden moet gaan houden om de optie te kunnen krijgen. Ik neem wel aan dat we ergens op de documenten iets las over de optie op het terrein. German, assistent van Lerma, verklaart dat ze ervan op de hoogte was dat er sprake was van een overdracht van aandelen en dat Lerma van bewust was dat er geen zekerheid was dat het terrein ook zou worden gekregen. De aankoop had alleen betrekking op aandelen. Lin zelf ontkent dit in alle tonen en aarden. Over de onderhandelingen zegt hij, ik viel laat in deze onderhandelingen. Op verzoek van Lerma Rios ging ik haar helpen. Ik had haar al met een businessplan geholpen en zij vroeg mij toen om haar bij te staan in het doornemen van de documenten. Ik kan me dit niet herinneren.
Ik was wat zijdelings in al de onderhandelingen. Ik kwam ook vrij laat aan in het proces. Ik moet zeggen dat merendeels van de onderhandelingen via de advocaat Aris Marchena met name voor betreft de betrokken agreements gingen. Ik kende Leoncita toen niet en was niet met haar betrokken. Na Elanaat werd ik door haar benaderd in Dijon. Uit de verklaringen van Hieronima, Lerma, German en Arends mogen het echter duidelijk zijn dat Lin niet in een laat stadium betrokken is geraakt bij de onderhandelingen. Integendeel, hij is degene die Arends overhaalde tot verkoop van de aandelen in Elanat aan zijn klant Lerma. Hij was de enige met de contacten met Lerma en die commissie in deze 45.000 florin zou krijgen. In plaats van investeerders te vinden die samen zouden optrekken, is er een bod gedaan die Arends moeilijk kon weigeren voor de aandelen. Hieronimo stelt uitdrukkelijk maar 1 keer met Arends te hebben gesproken en daarna niks meer van Lin te hebben vernomen. Hij was zelf verbaasd toen Lin commissie naar hem overmaakte, omdat hij in het geheel niet op de hoogte was van enige transactie. Het is overduidelijk dat Lin zijn best doet om zich vrij te pleiten en zich een mindere rol in deze toe te bedelen. In de VS zeggen ze, he's throwing Arends onder de bus. Daarbij schroomt hij niet om halve waarheden te vertellen. Uit de verklaringen van Lerma en Hieronimo is het duidelijk dat niet Lin wordt benaderd, maar dat hij actief bezig was met contacten met Arends en dat hij daar de contact heeft gezocht. Daarnaast weet hij niet eens Arends van haar broer te onderscheiden. Het is hem voor het even, zo verdient hij immers zijn geld. Lin stelt dat Hieronimo agent was voor Arends. Dit blijkt niet uit het verhoor van Hieronimo en vindt ook geen ondersteuning in de feiten. Dat het OM echter aan Lin desondanks de kans geeft om te proberen zijn straatje schoon te vegen is gezien zijn actieve bemoeienis in deze op zijn minst opmerkelijk te noemen. Voor wat betreft Dijon het volgende. Arends ontkent en betwist het standpunt van Lin dat zij hem had benaderd voor betreft de verkoop van de aandelen in Dijon en dat hij enkel en alleen als tussenpersoon had gefungeerd voor Henriques. Indien dit het geval was geweest, had niet Arends de opbrengst van de verkoop van de aandelen met Lin moeten delen, maar had Henriques commissie aan Lin moeten betalen. Dus een en ander is in strijd met de feiten. Lin stelt, ja, Leoncita had mij een document van de DIP getoond waarop stond vermeld dat het bedrijf het optierecht had gekregen. Dat was naar zijn mening zo'n 6 maanden eerder voordat de share purchase agreement werd ondertekend tussen partijen. Wat Lin hierover verklaart is in strijd met de waarheid. Lin had reeds immers op 22 oktober 2015 een e-mail gestuurd naar Henriques over het aannemen van het aanbod voor de verkoop van de aandelen. De optiebeschikking dateert van 30 oktober 2015. Hij geeft ook aan dat er voor juni 2015 contact was met Henriques en Porco Gallina over dit onroerend goed. Het verzoek voor uitgifte van het commercieel terrein dateert van 17 augustus 2015. Daarnaast geeft hij ook aan dat er pas over een bedrag voor de aandelen kan worden gesproken indien de optie reeds was uitgegeven. Arends had in juni 2015 geen optie en er was zelf geen verzoek richting de minister. Het is duidelijk dat Lin toen al actief bezig was Arends voor zijn karretje te spannen en in plaats van samen op te trekken verkoop van de aandelen aan Henriques voor ogen had. Ook hier geldt dat hij als enige contact had met Henriques en Arends. Het OM heeft naar mijn mening de verkeerde persoon in deze als spin in het web aangewezen en een hoofdrol toebedeeld. Uit de stukken blijkt ook nergens dat er een vraagprijs van Arends was. Wat wel blijkt is dat er door Henriques op 22 oktober een bedrag van 350.000, jaartal is overigens niet correct, het is 2015, niet 2021. Een bedrag van 350.000 werd overwogen om aan te bieden. Uit de e-mail blijkt niet dat het om een tegenaanbod zou gaan en wordt er geen melding gemaakt van een vraagprijs door Arends. Dit omdat er geen vraagprijs door Arends werd vastgesteld. Alles wel door Lin zelf onderhandeld, wat zich uiteindelijk vertaalde in een zeer hoge commissie voor Lin, 71.000 florin. De commissie was zo hoog dat zelf Henriques zich erover verbaasde. Als Lin met zijn halve waarheden wordt geconfronteerd, schuift hij de schuld in de schoenen van zijn advocaat, de heer Ruiz, en stelt hij dat deze zonder due diligence geen groen licht zou hebben gegeven voor de transactie. Dit klopt inderdaad met de feiten, want de SPA werd op 11 november 2015, oftewel na de optiebeschikking, getekend. Over Dijon wordt er de indruk gewekt dat het gebouwde niet conform de erfpachtsvoorwaarden zou zijn. Daargelaten dat er nimmer is overgegaan tot intrekken van de erfpacht, kan er worden gesteld dat datgene welke is gebouwd in overeenstemming is met de verzochte bouwvergunning. Dit was voor de DIP overduidelijk geen reden om niet tot afgifte van een bouwvergunning over te gaan. Overigens, aan de bovenkant is er voorzien in winkelruimte.
Overigens enig verschil van mening over wat er uiteindelijk is gebouwd in de erfpachtovereenkomst dient met Duchamp zelf te worden opgelost en niet met Arends. Ook hier is Lin dus de spil geweest bij de transactie. Hij had een koper en zorgde voor alles bij de bemiddeling tussen Arends en Porco Gaina. Er is zelf gebruik gemaakt van zijn eigen huisadvocaat die de due diligence deed en de overeenkomst eenzijdig opstelde. Lin vergeet gemakkelijkheidshalve ook dat de SPA bij hem thuis werd ondertekend en dat zowel Arends als Winter daar er waren. Lin stelt enkel en alleen als agent voor Arends te hebben gefungeerd en niet actief te hebben bemiddeld. Het is echter opmerkelijk dat er tussen Lin en Arends geen bemiddelingsovereenkomst bestond en dat alle onderhandelingen direct tussen Lin en Henriques hebben plaatsgevonden. Van een terugkoppeling met Arends is er in het geheel geen sprake, wat je op zijn minst zou hebben verwacht indien Lin niet zelf actief bezig was. Daarna zou er in dat geval voor een advocaat van Arends zijn gekozen en niet voor de huisadvocaat van Lin. Hij zegt hierover: in dit geval hebben we gebruik gemaakt van de advocatenkantoor van Anthony Ruiz, die trouwens ook mijn persoonlijke advocaat is. Zodoende heeft Ruiz alle contracten opgesteld. We hebben dezelfde opzet als in het eerste geval gebruikt voor dit tweede geval. Dat was ook de laatste keer dat ik voor de familie Arends heb bemiddeld. Over het passage wat betreft de best efforts van Arends geeft Lin aan dat dit allemaal door zijn huisadvocaat Ruiz is bedacht en opgenomen. Nergens blijkt van enige bemoeienis van Arends bij het opstellen van de overeenkomst. Nergens blijkt ook dat Arends ook deze niet-standaard paragraaf is geattendeerd alvorens te tekenen. De SPA werd aan haar gepresenteerd als standaard, lees, zelfde structuur als Elanat en er is getekend. Over de vraag waarom deze passage in het contract staat, vertelt Lin: de koper neemt een risico wanneer ze de aandelen kopen van deze vennootschap, waar een optie op dit terrein zit. Je koopt de aandelen en niet de optie. Daarom is het een risico. De overheid of minister kan besluiten de optie in te trekken en niet te verlengen. De optietermijn is voor 6 maanden en als je niet in die 6 maanden met de voorwaarden voldoet, kan dit ingetrokken worden. Dus het is een risico voor de koper van de aandelen. Dank je. Om de risico af te dekken is dan onder dit artikel omgenomen, dus 3.2 onder B, dat de verkoper inspant en mocht het dan nodig zijn om de optie te verlengen, om zich daarin te assisteren, nu ook de nodige bouwvergunningen te bewerkstelligen en daarbij te assisteren. Het was het advies van de advocaat om dit artikel zodanig te formuleren. Arends heeft in het geheel geen toezegging gedaan om ook na de verkoop van de aandelen betrokken te blijven bij Duchamp. Ook door Henriques is er geen beroep op enige clausule gedaan. Duchamp heeft voor zover bekend bij Arends aan alle voorwaarden voor de optie voldaan, waardoor er ook een erfpachtovereenkomst is gesloten. De verklaringen van Arends hierover zijn geloofwaardiger dan die van Lin. Henriques stelt dat Duchamp in september-oktober 2015 aan hem en zijn zakenpartner, die hij via de advocaat van Ruiz heeft leren kennen, werd gepresenteerd als investeringsvehikel. De verkoop van onder andere de aandelen in Duchamp werd gepresenteerd door de heer Lin door tussenkomst van de advocaat Ruiz. Henriques stelt dat een aandelenoverdracht in dit soort gevallen logisch is en vaak gebeurt. Ook belastingtechnisch is het voordelig. Henriques wist niet van de betrokkenheid van Arends bij Duchamp. Henriques geeft verder uitdrukkelijk aan dat zijn advocaat, de heer Ruiz, betrokken is geweest bij en de koopovereenkomst heeft opgesteld, samen met Lin, en de passage in de overeenkomst met betrekking tot de betrokkenheid van Arends bij een eventuele verlenging heeft opgenomen. Arends heeft echter nimmer enige handelingen op verzoek van de nieuwe aandeelhouders verricht. Ruiz deed ook de due diligence in deze. Investeerders wisten dat ze een nagenoeg lege vennootschap zouden kopen. Arends was niet op de hoogte van de betrokkenheid van Ruiz bij deze transactie. Ook de verkoop van aandelen, stelt Henriques. Dus dit is voor ons inziens normaal dat dit wordt gedaan. Dus bedrijven kopen voor aandelenoverdracht. En als gezegd, ze staan er nog steeds te koop. De meeste terreinen van erfpacht moeten via een aandelenoverdracht van een bedrijf of een economisch overdracht bij de notaris. De optie op de grond maakt de waarde van het bedrijf. Het was een nieuw bedrijf en had verder geen waarde of andere baten dan de optie. Dat is de waarde. Ook over de reden waarom Duchamp 2 stukken terrein heeft gekregen terwijl er maar om 1 is verzocht, is er een goede verklaring. Abbott stelt dat dit te maken heeft met het feit dat elk stuk grond op zich weliswaar te klein zou zijn geweest om het project te ontwikkelen, waardoor de optie is uitgebreid. Dit gebeurt regelmatig en duidt niet aan op onregelmatigheden, dan wel bevoorrechten van Arends. Trouwens, Arends was niet meer in de picture toen het erfpacht werd gevestigd.
Over oplichting het volgende. Het OM stelt dat er sprake is van een samenweefsel van verdichtsels en listige kunstgrepen. De verdachten namen daarnaast een betrouwbare hoedanigheid van minister, overheidsambtenaar of projectontwikkelaar aan. Die leidde tot een voorkeursbehandeling van Arends, waarbij het land bewogen werd tot afgifte van de optie aan Arends, waardoor zij in korte tijd een flinke winst kon maken met de verkoop van de aandelen, zonder ooit de intentie te hebben gehad om zelfs te ontwikkelen. Waaruit deze samenweefsels van verdichtsels bestaan, waarbij in rekening moet worden gehouden dat het land een professionele partij is, is voor Arends een raadsel. Arends is dan ook van mening dat de dagvaarding nietig is wegens niet voldoen aan de eisen van artikel 285. Met het in de wet omschrijven van specifieke oplichtingsmiddelen, zoals het aannemen van een valse naam of van een valse hoedanigheid, listige kunstgrepen en of het gebruik van een samenweefsel van verdichtsels, is beoogd het begrip oplichting nadere vorm en inhoud te geven. Daarmee wordt bewerkstelligd dat niet iedere vorm van bedrog, bijvoorbeeld bestaande uit niet meer dan het doen van een onware mededeling, en niet iedere toerekenbare tekortkoming in civielrechtelijke zin binnen het bereik van het strafrecht wordt gebracht als misdrijf. In dit licht moeten ook betrekkelijk algemeen geformuleerde beperkende overwegingen over een bepaald oplichtingsmiddel in de rechtspraak van de Hoge Raad worden begrepen. Zo heeft de Hoge Raad geoordeeld dat voor het meenemen van een samenweefsel van verdichtsels sprake moet zijn van meer dan een enkele leugenachtige mededeling. In deze en vergelijkbare beslissingen komt tot uitdrukking dat niet in alle gevallen waarin sprake is van bedrog er sprake is van oplichting. Het gebruik van het strafrecht is niet zo groot dat daaronder alle vormen van bedrog dienen te vallen. De enkele onware mededeling of toerekenbare tekortkoming in civielrechtelijke zin levert nog geen oplichting op, oftewel een misdrijf. De Hoge Raad brengt ten aanzien van een oplichting een ultimum remedium gedachte tot uitdrukking. Die gedachte bevat twee elementen. Het eerste is dat het niet aan het strafrecht is om zich met zaken bezig te houden waarvoor het civiele recht reeds een regeling biedt, of die behoren tot het domein van fatsoensnormen, waarin mogelijk ook het civiele recht geen rol vervult. De gevallen waarnaar de Hoge Raad in zijn overwegingen verwijst, betreffen gevallen die langs civielrechtelijke weg kunnen worden afgedaan, zoals ontbinden van de overeenkomst. Ook verwijst de Hoge Raad naar de bona fide ondernemer. Daarmee doelt de Hoge Raad op de in zijn rechtspraak vaker terugkerende overweging dat het zich enkel in strijd met de waarheid voordoet als bona fide koper of verkoper geen oplichting oplevert. Dit levert slechts een schending van een fatsoennorm op. Dat zaken bijvoorbeeld langs civielrechtelijke weg kunnen worden afgedaan, vormt echter niet het enige element nu dat voor veel gevallen van oplichting zal gelden. Het strafrecht dient zich slechts met die gevallen bezig te houden waarbij er sprake is van een leugen of een samenstel van leugens die dermate ernstig zijn dat daardoor het normale handelsverkeer op onheuse wijze wordt belemmerd, met als gevolg dat het vertrouwen dat daarin door verstandige personen wordt gesteld, geschaad wordt. Terwijl de leugen of het samenstel van leugens verhaal door de benadeelde in niet geringe mate bemoeilijkt. Bij oplichting gaat het om leugens aan de zijde van de dader die bij het slachtoffer een gerechtvaardigd vertrouwen hebben gewekt waarbij dat vertrouwen is geschaad. Als belangrijk gemeenschappelijk kenmerk van de verschillende in de delictsomschrijving opgenomen oplichtingsmiddelen kan worden genoemd dat de verdachte door een specifieke voldoende ernstige vorm van bedrieglijk handelen bij een ander een onjuiste voorstelling van zaken in het leven wil roepen ten einde daarvan misbruik te kunnen maken. Zo gaat het bij het gebruik van samenweefsel van verdichtsels in de kern om gesproken en of geschreven uitingen die bij die ander een op meer dan één enkele leugenachtige mededeling gebaseerde onjuiste voorstelling van zaken in het leven kunnen roepen. Van meer dan een enkele leugenachtige mededeling kan niet slechts sprake zijn indien meerdere duidelijke van elkaar te scheiden leugens kunnen worden aangegeven, maar ook indien sprake is van een leugenachtige mededeling van voldoende gewicht in combinatie met andere aan de verdachte toe te rekenen omstandigheden die tot misleiding van het beoogde slachtoffer kunnen leiden, zoals het misbruik van een tussen verdachte en het beoogde slachtoffer bestaande vertrouwensrelatie. Bij listige kunstgrepen gaat het in de kern om meer dan een enkele misleidende feitelijke handeling die een onjuiste voorstelling van zaken in het leven kan roepen. Bij de oplichtingsmiddelen die bestaan uit het aannemen van een valse naam of valse hoedanigheid gaat het er in de kern om dat het handelen van de verdachte ertoe kan leiden dat bij de ander een onjuiste voorstelling van zaken in het leven wordt geroepen met betrekking tot de persoon van de verdachte. Het zij wat betreft diens naam,
het zij wat betreft diensthoedanigheid, waarbij die onjuiste voorstelling van zaken in het leven wordt geroepen ten einde daarvan misbruik te maken. De in de rechtspraak gebruikte formulering dat een verdachte zich als bona fide deelnemer aan het rechtsverkeer heeft gepresenteerd, is met betrekking tot het aannemen van een valse hoedanigheid slechts relevant als zo'n prestatie als bona fide potentiële wederpartij berust op voldoende specifieke gedragingen die in de desbetreffende context erop zijn gericht dat bij het beoogde slachtoffer een onjuiste voorstelling van zaken in het leven is geroepen ten einde daarvan misbruik te maken. De oplichtingsmiddelen moeten dus zo worden uitgelegd dat zij op zichzelf of tezamen van een zodanig ernstige mate van onjuistheid blijk geven dat kan worden gesproken van valsheid. Valsheid is geen louter beschrijvende term, maar heeft een normatieve lading. Zij geeft een bepaalde mate van ernst weer van de onjuistheid van de geschetste voorstellen van zaken. Het gaat dus om het geven van foutieve informatie, waarbij een verkeerde voorstelling van zaken wordt gecreëerd, waarvan misbruik wordt gemaakt. De gegeven informatie moet verhullen dat het de dader te doen is om iets anders dan wat hij voorspiegelt. De verhullende informatie moet echter niet zodanig doorzichtig zijn dat de ander er niet in trapt. Bij de ander moet een zekere mate van vertrouwen worden gewekt, waarvan vervolgens door de oplichter misbruik wordt gemaakt. De Hoge Raad lijkt niet uit te gaan van de meest vertrouwde, maar ook niet van de meest wantrouwende persoon. De overweging dat de enkele omstandigheid dat iemand in strijd met de waarheid zich voordoet als bona fide koper of verkoper is niet voldoende om een valse hoedanigheid aan te nemen. Dit wijst erop dat slachtoffers die te goed van vertrouwen zijn niet worden beschermd. Er moet meer zijn om van een valse hoedanigheid te kunnen spreken. Goedgelovigheid van het slachtoffer is zonder verdere omstandigheden geen factor op basis waarvan wordt bepaald dat sprake is van een valse hoedanigheid. Van de ander mag er immers worden in het algemeen en in het maatschappelijk verkeer vereiste omzichtigheid worden verwacht. Op grond van de delictsopschrijving moet iemand die door een oplichtingsmiddel tot iets heeft bewogen, hetgeen betekent dat de persoon die van de oplichting aangifte heeft gedaan, pas is overgegaan tot het verrichten van de in de aangifte omschreven handelingen, doordat de verdachte bij de aangever door een specifieke, voldoende ernstige mate van bedrieglijk handelen een onjuiste voorstelling van zaken in het leven heeft geroepen, ten einde daar misbruik van te maken. Met daarbij de niet onbelangrijke kanttekening dat de rechter niet buiten de in de telastenlegging aangegeven oplichtingsmiddelen om tot een veroordeling kan komen. Er is geen sprake van oplichting indien het slachtoffer, gelet tot alle omstandigheden van het geval, waaronder de eigen gedragingen en kennis van zaken, de in een bepaalde gedraging van de verdachte besloten liggende onjuiste voorstelling van zaken had moeten doorzien. Van belang is onder andere de uitspraak van de rechtbank Limburg in een hypotheekfraudezaak, waarbij er is beslist dat er geen sprake was van een samenwezen van verdichtsel als valsheid of dan wel oplichting. Nu de rechtbank niet bewezen acht dat de verdachte enig oplichtingsmiddel heeft gebezigd en bovendien niet is gebleken dat verdachte het oogmerk heeft gehad zich wederrechtelijk te bevoordelen, kunnen geen van de aan verdachte onder 1, primair 2 en 3 te last gelegde oplichtingen worden bewezen en zal verdachte worden vrijgesproken. Toegepast op deze zaak, door te handelen namens de vennootschappen is er niet bedrieglijk gehandeld. De erfpachten zijn immers aan de verzoekende partijen, vennootschappen, te goede gekomen, die ook aan de door de DIP gestelde voorwaarden hebben voldaan. Van belang is ook de uitspraak van de rechtbank Den Haag in deze verwijzing opgenomen. Het is een uitspraak van 2017. De rechtbank overwees dat uit de aangifte van Verboom weliswaar kan worden opgemaakt dat verdachte zich heeft voorgestaan als valse identiteitsnaam en dat hij aangeversfoto heeft laten zien van bouwmateriaal en daarbij heeft gezegd dat het de boedel van zijn overleden vader in Spanje betrof, maar uit de aangifte kan niet worden opgemaakt dat juist of mede daardoor aangever de huurovereenkomst met verdachte is aangegaan. Kortom, niet elke vorm van bewust oneerlijk zaken doen levert oplichting op. Dat geldt ook wanneer kan worden bewezen dat men is benadeeld door een persoon die niet van plan was zijn verplichtingen na te komen en die zich in strijd met de waarheid heeft voorgedaan als bona fide verkoper. Die enkele omstandigheid is immers volgens vaste rechtspraak onvoldoende om het aannemen van een valse hoedanigheid in de zin van strafrecht. Daarvoor zijn bijkomende omstandigheden vereist, namelijk dat gebruik is gemaakt van een van de oplichtingsmiddelen. In die gevallen leidt de handeling hoogstens tot een civielrechtelijke aansprakelijkheid, ook al zijn de aangevers benadeeld.
Zo is ook het niet betalen van huur geen oplichting. Het zich enkel voordoet als bona fide huurder levert geen oplichting op. Afsluiten van een huurcontract volgen zonder de huurpenningen te betalen is geen flessentrekkerij. Dit is gewoon wanprestatie. En dat is een civielrechtelijke aangelegenheid. Volgens de folder van de DIP dient het verzoek om een optie op de volgende wijze te zijn onderbouwd. 1. Beschrijven van het project, type project, grootte van het terrein, voorkeur locatie, gemoeide investering, wijze van financiering en eventuele schetstekeningen. Na verkrijgen van de optie, oftewel binnen de optieperiode, krijgt de verzoeker de kans om haar plannen verder uit te werken en voor te bereiden. Er dient dan te worden overgelegd situatieindelingen, bouwtekeningen, haalbaarheidsstudies, specificatie van de investering, omschrijven, financiering, bouwtijdschema, soms een MER, soms een Social Economic Impact Assessment, verzoek bouwvergunning, maatschappelijke investering van 5 promil, bankgarantie, uittreksel KVK, gewaarmerkt kopie, aandeelhoudersregister en taxatierapport. In casu is er namens de vennootschappen een summeerverzoek ingediend bij de minister. Dit kon en mochten de vennootschappen doen. De minister is immers de bevoegde instantie en nergens blijkt dat dit niet meer zou kunnen. Dat de huidige minister daar anders mee omgaat en alle stukken meteen naar de DIP doorstuurt omdat de directeur een mandaat heeft, maakt het niet anders. Op grond van de wet kan ze immers niet weigeren de stukken in ontvangst te nemen. Als dit anders is, zoals door het OM wordt gesuggereerd, dan had het op de weg van het OM gelegen om duidelijk aan te geven op grond van welke wet of beleid de minister toentertijd de verzoeken niet kon en of mocht aannemen en naar akkoord doorsturen. Achteraf pretenderen dat het systeem niet deugde, maakte het echter niet strafbaar. Gelijk andere gevallen heeft de minister deze voor akkoord getekend en doorgestuurd naar de DIP ter verdere afhandeling en controle. De DIP gaat aan de slag en verzoekt de nodige informatie die ook door de vennootschappen worden geleverd. De verzochte optie wordt aan de desbetreffende vennootschappen afgegeven die op hun beurt, na verlenging van de termijn, aan alle eisen voldoen, waardoor het recht van erfpacht op het onroerende goederen daadwerkelijk wordt gevestigd. De DIP stelt in het geheel geen vragen wanneer een nieuwe, voor haar tot dan onbekende derde aandeelhouder de verschuldigde bedragen voldoet, stukken indient en bouwvergunningen aanvraagt. Dit ondanks het feit dat het overhandigen van een kopie van het aandeelhoudersregister in de optieperiode dient plaats te vinden. Daarnaast wordt er door de DIP geen additionele beperking gesteld in de optievoorwaarden voor betreft de UBO, die voor de financiering zou dienen te zorgen. Arends bespreekt geen financiering, dan wel eventuele overdracht met de minister, dan wel de DIP, dan wel Every. En zij geeft ook geen toezegging dat zij voor altijd, althans voor een lange periode, aan het project verbonden zal zijn en blijven. Daarnaast is het de vraag of haar bemoeienis van wezenlijk belang was. De vennootschap heeft altijd het verzochte voldaan en de projecten zijn ook daadwerkelijk uitgevoerd. Hoe er sprake zou kunnen zijn van oplichting is dan ook de vraag. Every verklaart dat het feit dat de minister noteert akkoord conform gaande uw medewerking niet betekent dat de DIP klakkeloos instructie moet volgen. De ambtenaren van de DIP hebben immers een eigen verantwoordelijkheid ten aanzien van een adviserende taak richting de minister. Dat de minister uiteindelijk beslist, doet daar niet aan af. Ik verwijs uitdrukkelijk naar een uitspraak van dit gerecht in een ambtenarenzaak waar een soortgelijk verweer is gevoerd door een directeur. Die werd ontslagen en waarvan het gerecht heeft overwogen dat je niet kunt schuilen achter de minister, maar een eigen verantwoordelijkheid hebt. De DIP kan en mag anders adviseren en de verzoekende partij moet zich nog steeds aan de in de optievoorwaarden, dan wel erfpachtsvoorwaarden houden. Het is de DIP, dan wel de DOW, die namens het land toezicht dienen te houden. Het OM stelt zich op het standpunt dat Arends een voorkeursbehandeling zou hebben gekregen van Abat, Sievinger, dan wel Every, omdat zij direct en indirect betrokken zou zijn geweest bij de AVP en een felle aanhanger van de partij zou zijn geweest. Indien Arends een voorkeursbehandeling wenste, dan was ze zelf directeur geweest van de vennootschappen en had ze zelf de verzoeken op persoonlijke titel ondertekend en ingediend. Dit heeft ze juist niet gedaan,
nog de minister nog Abbad wisten dat Arends de Uber was van deze vennootschappen, terwijl beide vennootschappen na het verkrijgen van de optie de toets van de DIP en de DOW hebben doorstaan en aan de nodige formaliteiten hebben voldaan voor het verkrijgen van de erfpachtovereenkomsten. Zowel de DIP als notarissen waren van de overdrachten op de hoogte en vonden dit kennelijk geen obstakel voor het daadwerkelijk uitgeven van de erfpachten. Mevrouw Singh verklaart dat de minister soms dezelfde dag en soms na een paar dagen naar een aanvraag keek voor accordering. Ook de korte periode voor accordering was dan ook niet ongebruikelijk. Over de vorm van een verzoek verklaart Singh desgevraagd dat of een formulier van de DIP gebruikt kon worden dan wel een verzoekbrief kon worden opgesteld en dat dit uit slechts 1 blaadje bestond. Brieven met spoed kregen ook geen andere behandelingen bij het in- en uitboeken door Singh. Shakshi verklaart desgevraagd het volgende over de procedure voor verkrijgen van een erfpacht op een commercieel terrein. Er was een procedure waaraan de aanvraag moest voldoen. Men moest eerst een korte beschrijving van de plannen indienen, waarna men in aanmerking kwam voor een optie. In die optie moest men, en dat betekent dus in de optieperiode, moest men voldoen aan de standaardvoorwaarden. Die bestaan nog steeds. En als men aan die voorwaarden voldeed, kreeg men de grond en erfpacht. Op de vraag of men meerdere projecten mag aanvragen op een VBA of een NV, zegt hij ja, dat mag. Zo verklaart desgevraagd het volgende. Over de 30 dagen voor inleveren van stukken naar verzoekoptie. We gaven de periode aan om de mensen te pushen. Het was niet zo dat de aanvraag dan verviel. We waren hier niet zo streng mee. De aanvraag verviel niet. Dit was wel zo bij de optie. Als die verleend was, moesten binnen 6 maanden stukken worden aangeleverd. En anders moest de 6 maanden termijn verlengd worden. Over de documenten die binnen de optietermijn aangeleverd dienen te worden, verklaart hij, dat waren de documenten die binnen 6 maanden moesten worden ingeleverd. Bij de meeste projecten werd dit niet binnen 6 maanden gehaald, de meeste wel binnen een jaar. Bij grotere projecten zoals condominiums kon het soms wel langer duren. Het grote struikelblok was de financiering. Banken stelden vaak nietszeggende brieven op, terwijl wij bij commerciële erfpacht echt zeker moesten weten dat de optiehouder wel een financiering zou krijgen. Soms belde ik ook de bank om dit te verifiëren. Het is ook afhankelijk van de grootte van het project en de ervaring met het bedrijf. Soms hoorde ik bijvoorbeeld dat het terrein verkocht zou worden. Ik kon niet uitgaan van geruchten, maar dan keek ik wel strenger naar de documenten voor de optieverlening. Kortom, zelfs DIP en Zetsu weet dat je van alles en nog wat aan voorwaarden kunt stellen bij het indienen van optieverzoek, maar dat deze voor de meeste vennootschappen niet haalbaar zijn. Pas na het verkrijgen van de optie, oftewel tijdens de optieperiode, die soms wel een jaar kan duren, wordt er streng gekeken of er aan de optievoorwaarden wordt voldaan. Indien er niet wordt voldaan, volgt er geen erfpachtverlening. Reden hiervoor is simpel. Zonder optie kom je niet ver bij de bank of andere investeerders die dan ook geen toezegging zullen doen. Zo verklaart verder, wie controleert of de benodigde documenten A. tot en met H zijn ingeleverd en voldoen? Hij zegt ik, Maritza en Cayetano doen de controle afhankelijk van de grootte van het project. En dat ze streng waren op de te leveren documenten. In zijn tweede verhoor verklaart Zo over Elanat. Ik weet hier niks van. Ik zie dat dit document niet bij de DIP of BID is ontvangen. Het is direct naar de minister gestuurd. Ik zie dat de minister het ook op dezelfde dag heeft goedgekeurd. De minister stuurt het dan naar de DIP. Het kan ook dat iemand direct een aanvraag aan de minister stuurde. Dat kwam vaker voor. En over Franken zegt hij dat de naam Franken hem niks zegt. Bij zijn derde verhoor verklaart Sue dat er zelf gesprekken zijn geweest met notarissen over hoe de verkoop van aandelen aan banden zou kunnen worden gelegd. Er werd toen door de notarissen voorgesteld dat er in de erfpachtovereenkomst de toestemming van de minister voor overdracht als voorwaarde kan worden gesteld, alsmede in de optie zelf. Zo stelt verder dat deze voorwaarde in optieovereenkomst is opgenomen. Dit klopt echter niet. Deze voorwaarde is alleen opgenomen in de erfpachtsvoorwaarden voor commerciële percelen. Nimmer in de opties, zoals uitblijkt uit de opties die thans zijn overgelegd. Het land heeft dus, ondanks adviezen van deskundigen op dit gebied, ervoor gekozen om geen beperking op te nemen in optiebeschikkingen. Belangrijk daarbij is dat Soes zelf ook aangeeft dat er in het geheel geen toetsingskader is voor wanneer een toestemming al dan niet wordt afgegeven. Oftewel, het is allemaal natte vingerwerk en afhankelijk van de ambtenaar, leed Soe, die advies daarover moet afgeven.
Zo verklaard, er waren regels ten aanzien van de aandelenoverdracht. Dat is echter in 2003-2004 niet op schrift gesteld. Het beleid is echter aangepast aan de praktijk. Het was wel de bedoeling te voorkomen dat aandelen na het verkrijgen van de erfpacht, dus niet tijdens de optieperiode, werden overgedragen aan een derde. U vraagt mij aan welke regels en criteria de minister zich moet houden bij het verzoek om een aandelenoverdracht. Ik denk niet dat het op schrift is gesteld. Er moest worden gekeken naar of er bedrijfseconomische motieven zijn voor de overdracht. Ik herhaal dat de regels en criteria niet op schrift zijn gesteld. Over hoe belangrijk de persoon van de aanvrager is voor de toekenning van de optie stelt Dammers. Nee, er wordt gekeken naar de stukken die worden ingediend en niet naar de aanvrager. De toetsing van hetgeen wordt ingediend is luidend. Over de economische overdracht van een commercieel erfpacht verklaart ze: er staat in de erfpachtvoorwaarden dat een erfpacht niet overgedragen mag worden als het project niet is voltooid, zonder toestemming van de minister. Met toestemming van de minister kun je wel een onbebouwd erfpachtterrein overdragen, maar dat is niet gangbaar. Nogmaals, het gaat om erfpachtterreinen, dus die erfpacht is al uitgegeven. Als de erfpacht op naam staat van een NV, kunnen aandeelhouders vragen om de aandelen over te dragen. Ook heb je toestemming voor nodig van de minister. Je kunt dus nooit een onbebouwd erfpachtterrein overdragen tenzij er toestemming is. Kortom, er waren genoeg redenen voor de DIP om vragen te stellen en de erfpacht niet te verlenen, terwijl de optie in te trekken, indien ze van mening was dat een en ander niet correct was verlopen. Het land is immers een professioneel partij die eenzijdig voorwaarden mag en kan stellen en dan ook zelf alle middelen had om een U-boot desgewenst te binden. Daarnaast was het geen geheim wie de nieuwe U-boot was van Elanat, gezien het feit dat de maatschappelijke investering door Lerma werd gedaan, terwijl ook de verlenging van de optie van Elanat uitdrukkelijk op naam van Lerma is gesteld. En het verzoek om verlenging, de datum 20 januari 2016, uitdrukkelijk Janleri Holding en Real Estate vermeld. De bouwvergunning ook mevrouw Lerma als eigenaar vermeld. Daarnaast blijkt niet dat de betrokkenheid van Arends bij het project van wezenlijk belang was. Ik ga u even in de reden vallen. Is het een mooi moment om even te pauzeren? Dat is ongeveer de helft. Ja, ik denk... Ja, oké. Goed, kwartiertje. Pauzeren we even. Meta na página 20.
Ik ga door bij punt 81. Ja. Hetzelfde geldt voor Dijon. Ook hier was de nieuwe UBO niet onbekend, aangezien de maatschappelijke investeringen en alle andere bijkomende kosten door Porco Gallina zijn betaald. Zo stelt zelf niet eens te weten dat Arends aandeelhouder was in Elanat, dan wel Dijon. De reden hiervoor is simpel. Bij de optie is dit niet belangrijk. Pas na de verlening van de optie en of na uitgifte in erfpacht gaat men echt kijken naar de bij de vennootschap betrokken personen. Indien dit van essentieel belang was geweest, dan had het land als professioneel contractspartij ook in de MB van optieverlening, dan wel bij het verzoek, dit soort informatie als essentieel hebben aangegeven en de vervreemding aan banden hebben gelegd. Zelfs onder de huidige voorwaarden komt de persoon van de aandeelhouder pas na de optieverlening in beeld. Zoals ook blijkt uit de folder van de DIP. Over de procedure van Dijon zegt Sue uitdrukkelijk dat er lijkt te zijn voldaan aan de voorwaarden. Ook al stelt hij vragen voor betreft de nota en de daadwerkelijke erfpachtovereenkomst. In casu dient er echter te worden gekeken of Dijon aan alle voorwaarden gebonden aan de MB voor de optie en de erfpachtovereenkomst heeft voldaan. Dijon heeft de nodige vergunningen aangevraagd en gekregen en een performancebond van de bank is afgegeven. Zo maakt terecht melding dat er in de erfpachtovereenkomst de voorwaarde is opgenomen dat er toestemming van de minister nodig is voor vervreemding van de aandelen. Daarnaast erkent Sue dat, indien er aan alle voorwaarden is voldaan, een termijn van 6 maanden tussen afgifte van de MB en de erfpachtovereenkomst niet onaannemelijk is. Wat zegt hij hierover? Het zou kunnen. Meestal duurt het langer, maar ik heb wel eens meegemaakt dat binnen 3 maanden alles is ingediend. Dus het komt voor. Maar daarbij was geen sprake van een hypotheek. Ze hadden genoeg eigen middelen om te bouwen. Het proces om een hypotheek te krijgen duurt een paar maanden. Over het feit dat de notariële akte binnen 1 maand is opgesteld, verklaart Sue: ja, het kan. Het is een standaardakte voor de notaris, dus dat kan wel binnen een maand. Dat de opties en of erfpachten nimmer zijn ingetrokken is omdat zowel Elanat als Dijon aan de erfpachtsvoorwaarden hebben voldaan. De heer Jaime Cruz stelt immer zelf: er is sinds een jaar een overgangsregeling. Als men niet bouwt, dan worden terreinen ingetrokken wegens speculatie. Dan heet het speculeren met terreinen. Daarnaast beklaagt hij zich erover dat er in sommige gevallen de civielrechtelijke weg is bewandeld, maar de rechter geen gronden zag voor intrekken. Overigens, nog de erfpacht van Elanat, nog die van Dijon worden in het rijtje intrekkingen genoemd. Over de strafbaarheid van verkoop stelt hij: in het verleden werden terreinen verkocht. Het was onduidelijk waar de koper zijn geld vandaan haalde. Het was niet strafbaar. Nu moet er een bankgarantie zijn via een lokale bank. Die lokale bank staat onder toezicht van de centrale bank. Er moet ook een maatschappelijke bijdrage zijn van 7 promil. Dat is 7 promil van de totale investering. Allemaal voorwaarden waaraan Elanat en Dijon hebben voldaan. Nu is er nodig, en verder stelt hij, nu is er nodig voor optieverlening een aanvraag, beschrijving wat het plan is en de financiering. Dan krijg je een optie waarbij je aan verschillende voorwaarden moet voldoen. Onder andere een haalbaarheidsstudie, een impactstudie, een milieueffectrapportage en de 7 promil maatschappelijke bijdrage. Dan komen we bij de overeenkomst. De overeenkomst moet tegelijk met de hypotheek. Er moet een bankgarantie van 10% betaald worden voordat de overdracht plaatsvindt. Dit staat allemaal in de ruimtelijke ontwikkeling en gronduitgiftebeleid, dienst, infrastructuur en planning die ik u zal overhandigen. Dit zijn weer voorwaarden waar ook nu onder het nieuwe beleid zowel Elanat als Dijon zouden hebben voldaan. Mocht er gedurende de procedure van optie erfpacht een verkoop plaatsvinden, hoe wordt dat geregistreerd? Zegt hij: nu kan het niet meer verkocht worden, maar vroeger kon het wel. Dan kregen wij stukken te zien van DOW, omdat er bijvoorbeeld een bouwvergunning werd aangevraagd. Dan werd er inzichtelijk wat er was gebeurd, de economische overdracht. Dus dan zag je de verkoop en dat de bestemming veranderd was. Als we dit nu zien, dan stappen we naar de rechter. Maar vroeger was het geen probleem. Arends is dan ook van mening dat in casu geen oplichting kan worden bewezen. De handelingen van Arends levert geen strafbare feit op. Het land is een professionele partij die zelf alle mogelijkheden in handen heeft om dit soort transacties te beperken, maar kiest er bewust voor om dit niet te doen. Het strafrecht is er echter niet om fatsoensnormen op te leggen.
Opmerkelijk is de bevinding van de Fiat bij de doormelding van 7 november 2017 van een opmerkelijke transactie van de medeverdachte Núñez. Als een opmerkelijke feit en omstandigheid wordt uitdrukkelijk opgenomen, de overdracht van een erfpachtsterrein kan slechts met voorafgaande schriftelijke toestemming van de minister en na een periode van 3 jaar. Met het verkopen van de aandelen van Damira is het erfpachtsterrein indirect overgedragen aan een andere buitenlandse partij, zonder dat aan deze voorwaarden voldaan hoeft te worden. Dit is mogelijk door een omissie in de betreffende wetgeving. De erfpachtovereenkomst staat overdracht van een verleend erfpachtsrecht niet zomaar toe. Dit kan enkel onder bepaalde voorwaarden. Door niet het erfpachtsrecht over te dragen, maar de aandelen in Damira, wordt het erfpachtrecht toch indirect overgedragen, zonder dat aan deze voorwaarden en condities voldaan hoeft te worden. De huidige wetgeving belemmert deze constructie niet. Het OM heeft niet kunnen bewijzen dat Arends van 15 februari 2014 tot en met 31 maart 2017 tezamen en in vereniging met één of meer anderen, althans alleen, meermalen, althans eenmaal met het oogmerk om zich en of een ander wederrechtelijk te bevoordelen door het aannemen van een valse hoedanigheid en of door listige kunstgrepen en of door een samenweefsel van verdichtsels, het land Aruba, althans een ander, heeft bewogen tot afgifte van enig goed en of het verlenen van een dienst en of het ter beschikkingstelling van gegevens en of het aangaan van een schuld door de afgifte van een MB waarbij op optierecht op 2 percelen door mij grond gelegen te Wayaka wordt verleend en of het aangaan van een overeenkomst met Dishon en of Winterdal en of Arends tot vestiging van erfpacht op dit perceel of de afgifte van een MB waarbij een optierecht op het perceel te Eagle Beach wordt verleend en of het aangaan van een overeenkomst met Elanat en of Richardson en de verdachte tot vestiging van erfpacht op het perceel, waarbij verdachte en of medeverdachte telkens met bovenomschreven oogmerk valselijk en of listiglijk en of bedrieglijk. U hoeft wat mij betreft niet de dagvaarding voor te dragen. Oké, nou ja, dan ga ik naar de punten en dat zijn de schuine dingen. Er is niet bewezen dat er sprake was van het oogmerk op valselijk en of listiglijk en of in strijd met de waarheid handelen. Zoals reeds hierboven is aangegeven, is er sprake van een professioneel contractspartij, terwijl het de vraag is hoe het land is opgelicht. De door haar in rekening gebrachte kosten zouden immers, zelfs indien het aan een andere persoon zou zijn toegewezen, hetzelfde bedrag zijn geweest. Er zijn geen foutieve informatie verschaft waarbij een verkeerde voorstelling van zaken werd gecreëerd waarvan misbruik werd gemaakt. De gegeven informatie heeft niet verhuld dat het Arends om iets anders te doen was dan wat zij voorspiegelde. Daarnaast geldt dat, voor zover er wordt gesteld dat de verschafte informatie niet zodanig doorzichtig was dat het land niet in de constructie kon trappen, geldt dat de vennootschappen beide alle stukken hebben geleverd die zijn verzocht tijdens de optieperiode. Hieronder bevonden zich ook de aandeelhoudersregister van de vennootschappen, waarin de transactie ook daadwerkelijk verwerkt stond. Zonder het register had de notaris niet verder gekund. Nadat alles door de DIP werd gecontroleerd, werd het allemaal weer dunnetjes overgedaan door de notarissen in kwestie, die geen van beide redenen zagen om aan de bel te trekken, omdat de vennootschappen niet aan de optievoorwaarden hadden voldaan. Van een zeker vertrouwen die is opgewekt waarvan Arends misbruik zou hebben gemaakt, was er geen sprake. En dan hebben we het niet eens over de andere deskundigen, advocaten, die ook hun due diligence hebben verricht voordat de aandelen werden overgedragen. Kortom, er dient reeds hierdoor vrijspraak te volgen. Voor wat betreft de verdachten, namens Dishon en of Elanat is er inderdaad door de directeuren van de vennootschappen een aanvraag voor het verlenen van een optierecht ingediend. Nog Arends, Winterdal of Richardson waren in beeld bij het vestigen van het recht van erfpacht ten behoeve van Dishon en of Elanat. Er is door Winterdal en Richardson als directeuren van Dishon en of Elanat een sumier aanvraagbrief ingediend waarop een optiebeschikking is verleend. Gedurende de optietermijn zijn er stukken namens de vennootschappen ingediend door de nieuwe directeuren. Nergens blijkt uit de stukken dat Arends, Winterdal en of Richardson zich persoonlijk hebben gebonden een project te ontwikkelen. Volledigheidshalve, commerciële terreinen worden alleen door vennootschappen ontwikkeld en de verzoeken zijn gedaan door deze vennootschappen. De brochure van de DIP is opgesteld in de periode nadat de aanvragen van Dishon en Elanat in behandeling zijn genomen. Zowel Sievinger, Kroes, Soe en Shashik hebben verklaard dat er pas secuur naar het project wordt gekeken als de optieperiode is aangevangen. Beide projecten zijn gefinancierd en hebben aan de in de optiebeschikkingen aangegeven voorwaarden voldaan.
Het is pas nadat er is voldaan aan de door de DIP vastgestelde eisen dat de projecten zijn gebouwd door de vennootschappen die ook inderdaad over de optie beschikten. Dat er geen onderzoek van de DIP, DOW Land, is geweest, klopt gewoon niet met de feiten. Immers, uit het dossier blijkt dat de Jean Elanot pas het recht van het erfpacht zijn gegund nadat ze aan alle voorwaarden hadden voldaan. Nergens blijkt van enige ongeoorloofde inmenging van enige verdachte in deze ter aanzien van het uitgifte van het erfpacht. Hoe er al dan niet met aanvraag wordt omgegaan, kan Arends niet worden tegengeworpen. Zowel Sieving als Singh hebben verklaard dat het niet ongebruikelijk was dat Sieving binnen een korte periode zijn akkoord gaf. Akkoordconform betekende echter niet dat er daadwerkelijk een erfpacht zou worden gevestigd, aangezien dit alleen mogelijk was indien aan alle optievoorwaarden zouden worden voldaan. Een proces dat werd aangestuurd vanuit en waarop toezicht werd gehouden door de DIP. Nergens staat verder dat Arends, Winterdaal en of Richardson het project zelf zouden ontwikkelen. Zoals eerder aangegeven, het gaat om vennootschappen, die hebben de MB's, die hebben de opties, die hebben de verzoeken ingediend. Overigens, zowel Lerme als Henrique stelden dat de prijs die voor de aandelen werd betaald marktconform was. Dus het feit dat de waarde van de aandelen na de optie zijn gestegen en of de nieuwe aandeelhouder bewust het risico wilde lopen door een lege NV te kopen, is niet strafbaar, maar heeft gewoon te maken met vrije markteconomie. Arends heeft zich nimmer voorgedaan als betrouwbare erfpachter, zoals in de dagvaarding staat. Arends is nooit erfpachter geweest en dient dan ook reeds op grond hiervan te worden vrijgesproken. Daarnaast is het land niet bewogen tot afgifte van enig goed, heeft het land geen schuld aangegaan en is ook niet bewogen tot afgifte van enig goed doordat Arends zich als een betrouwbare erfpachter heeft voorgedaan. Het is overduidelijk dat het OM hier Arends bewust met de vennootschappen vereenzelvigt om oplichting te onderbouwen. Namens de vennootschappen zijn de verzoeken ingediend. Dit kan en mag iedere burger doen. Wat de vennootschappen hebben gedaan is niet opmerkelijk of strafbaar. Daarna zijn er opties gekomen en werden er specifieke voorwaarden gesteld aan datgene wat de vennootschappen tijdens de optieperiode moesten indienen. Pas hierna werden de erfpachtsovereenkomsten ondertekend. Arends was toen al lang geen aandeelhouder meer. De betrouwbare erfpachters zijn de vennootschappen en of hun nieuwe directeursaandeelhouders die zoals het een goede erfpachter betaamt ook daadwerkelijk de projecten hebben neergezet. Het land kan als professionele marktpartij moeilijk beweren dat ze erfpachten uitgeeft aan vennootschappen die niet aan de voorwaarden voldeden en dat ze vervreemden van aandelen afkeurt, maar geen stappen onderneemt om deze te beperken. Het land was immers gewaarschuwd door de civiele rechter in de Marassou-zaken, door hun eigen juristen en door de notarissen dat ze eenzijdige voorwaarden kon en mocht stellen, als ze vond dat dit niet kon. Uit de uitspraak van onder andere Marlos Garage volgt dat de lijn van Marassou nog steeds wordt gevolgd. Uit de brochure van de DIP, die overigens van na de transacties dateert, omdat het OM nimmer het toenertijd geldend beleid heeft kunnen overleggen, blijkt dat het land alleen de doorverkoop van een erfpachtgrond zonder opstal als economisch eigendom ten strengst wenst te verbieden. Kortom, zelfs nu worden er maatregelen genomen in gevallen waar er al een erfpacht is gevestigd. Daarbij wordt gesteld dat de goedkeuring voor overdracht van de erfpacht niet op onredelijke gronden zal worden gewijzigd. De reden natuurlijk is duidelijk. Tijdens de optieperiode wordt er al het nodige onderzoek verricht, maar is het nog onzeker of een optie wel leidt tot een erfpacht. Het gaat erom dat er na de daadwerkelijke erfpachtverlening ook daadwerkelijk wordt gebouwd. Tot slot is het nog steeds niet duidelijk hoe het land, indien opgelegd, quote non, in deze benadeeld zou zijn. De door het land opgestelde facturen zijn door de vennootschappen betaald, nadere stukken zijn overgelegd, vergunningen zijn afgegeven en de projecten zijn gebouwd. Dit zou niet anders zijn geweest of gelopen indien er aan iemand anders zou zijn uitgegeven. Voor wat betreft valsheid in geschriften. Van valsheid in geschriften is er volgens de wet sprake wanneer iemand een geschrift dat bestemd is om tot bewijs van enig feit te dienen, valselijk opmaakt of vervalst, met het oogmerk om het als echt en onvervalst te gebruiken. Hieruit blijkt dat er een aantal bestanddelen juridisch voldaan moet zijn, wil er sprake zijn van een strafbaar feit. Namelijk, er moet sprake zijn van een geschrift. Volgens de Hoge Raad moet het gaan om gegevens die zijn vastgelegd en enige tijd en al dan niet met gebruik maken van een hulpmiddel te lezen moeten zijn. Vervolgens moet het ook gaan om een document dat is bestemd om tot bewijs van enig feit te dienen. Dat betekent simpelweg
dat geschriften die geen doel hebben om iets te bewijzen hier niet ondervallen, omdat er geen rechtsgevolg is. Ook moet er natuurlijk sprake zijn van het vervalsen of valselijk doen opmaken van stukken. Anders is er geen strafbaar feit. Vervalsen betekent juridisch gezien simpel gezegd het wijzigen van de inhoud van een document. Dit kan zijn door iets te wijzigen, toe te voegen of te verwijderen. Maar ook niets doen kan valsheid opleveren. Tot slot is iemand of een onderneming pas strafbaar wanneer hij of zij het oogmerk, dus de intentie heeft om het vervalste document te gebruiken alsof het echt en onvervalst is. Overigens is het feit of iemand een vervalste document wel of niet heeft gebruikt juridisch niet relevant. Niet enkel het zelf plegen van valsheid is strafbaar. Ook het opgeven van valse gegevens die daarna in een authentieke akte worden opgenomen kan in een dergelijk geval strafbaar zijn. Ergens tast in het duister wat de valsheid in geschriften in de zin van de wet zou zijn. Immers, het verzoek waarbij de minister ingediend namens een vennootschap, al dan niet een oprichting, wat mogelijk is. De optie werd naderhand verleend aan die bewuste vennootschappen en naderhand werd er ook, na behandeling voor de DIP en vervullen van de daartoe gestelde eisen, het recht van erfpacht verleend en de commerciële gebouwen zijn gebouwd. Nergens staat dat Arends zelf zou bouwen, zelf betrokken zou blijven en nimmer aandelen zou overdragen. Arends staan staat niet eens onder de desbetreffende verzoeken aan de minister, die hierdoor niet eens weet dat Arends de UBO zou zijn van de vennootschappen die de opties vroegen. In tegenstelling tot wat het OM pretendeert, is Arends niet betrokken als UBO bij andere vennootschappen die rechten van erfpacht hebben verworven. Dat andere familieleden verzoeken hebben ingediend die al dan niet zijn gehonoreerd, dient niet voor haar rekening te komen. Het vermelden van deze verzoeken heeft geen ander doel dan stemmingmakerij. Arends is dan ook van mening dat de door het OM aangedragen motivering niet eens een begin van motivering is voor het aannemen van valsheid in geschriften. Immers, nergens in de door de vennootschappen ingediende verzoeken staat vermeld dat Arends als UBO zelf het project zou financieren en of nimmer over zou gaan tot overdracht van aandelen, wat overigens niet verboden is. Dit is ook niet aan Arends verzocht of gecommuniceerd. Arends is dan ook van mening dat de dagvaarding voor betreft valsheid in geschriften nietig dient te worden verklaard. Uit de tekst van de tenlastelegging blijkt niet waaruit de valsheid van de daarin genoemde geschriften zou bestaan. Dit betekent dat de ten last gelegde valsheid in geschriften slechts een omschrijving is van de kwalificatie van een strafbare feit, terwijl niet is omschreven waaruit de verweten gedragingen feitelijk bestaan wat wel vereist is. Van een onjuist beeld omtrent de identiteit van de auteur die het geschrift heeft afgesteld, oftewel materiële valsheid, is er immers geen sprake. De verzoeken zijn ingediend door de directeuren van de vennootschappen die als enige deze verzoeken konden en mochten doen. Van immateriële valsheid is er ook geen sprake. De inhoud van de verzoeken stemmen overeen met de werkelijkheid. De vennootschappen hebben om een commercieel erfpacht verzocht en die vennootschappen hebben het ook gekregen en we hebben de projecten uitgevoerd. Nergens blijkt dat het betrokken zijn en blijven van de aandeelhouders bij deze vennootschappen van essentieel belang was voor de afgifte van de opties en of erfpachten. De dagvaarding voldoet dan ook niet aan de vereisten van artikel 285 en dient nietig te worden verklaard. Het is gewoon niet voldoende feitelijk. Voor het geval u een andere mening zal zijn toegedaan, ga ik verder in op de valsheid in geschriften. Zowel Kroes, Soe en Shakshi hebben verklaringen afgelegd over de procedure voor de indiening van het verzoek om een optie. Daarbij is het van belang dat ze allemaal verklaren op basis van de procedure die in de brochure van de DIP staat opgenomen en die dateert van 2018, dus na de vervreemdingen. Kroes, Soe en Shakshi hebben echter geen van allen kunnen verklaren wat er nou allemaal fout is gegaan in het geval van Dishon en Lanat en waarom de opties, dan wel de erfpachten, niet zouden moeten worden afgegeven. Daarnaast verklaren Kroes, Soe en Shakshi geen van allen dat er bij het indienen van de verzoeken sprake is, dat wel was, van valse, dat wel vervalste stukken. Dit omdat er geen valse of vervalste stukken waren. Kroes stelt het volgende over hoe een verzoek voor een optie moet worden ingediend. De plannen moeten in overeenstemming zijn met wat het doel van de onderneming is, zoals dat blijkt uit het uittreksel van de KVK. Bij het invullen van het formulier hoef je nog niet een bereidheidsverklaring van de bank te hebben. Verder stelt hij dat het beleid niet op de website is en niet formeel in werking is getreden. En geeft hij aan,
het volgende. Als ik erachter zou komen dat de UBO is veranderd tijdens de optieaanvraag, dan zou ik naar de rechter stappen. Er loopt nu ook een aantal zaken waarin dat speelt. In een van de zaken die loopt, heeft het gerecht uitspraak gedaan. Door het gerecht zijn wij in het ongelijk gesteld. De aandelen mochten worden overgedragen. Er is geen blijk van een verbod op doorverkoop van aandelen onder de huidige zogenaamd strengere voorwaarden. Het zogenaamd nieuw beleid van Kroes heeft de rechterlijke toets voor zover bekend niet doorstaan. Ah. In de aan het verhoor van Jacques Chi gevoegde folder van februari 2018 wordt gesteld dat de doorverkoop van een erfpakgrond zonder opstal als economische eigendom ten strengste zal worden verboden. Over de verkoop van aandelen bij een optie wordt er met geen woord gerept. Alleen bij overdracht van de erfpak zal de goedkeuring van de minister niet op onredelijke gronden worden geweigerd. Dit wordt ook bevestigd in zijn tweede verhoren, waarbij hij stelt dat hij Arends niet kent, niet weet dat er een aanvraag is ingediend, maar dat de namen die bijvoorbeeld allemaal altijd voorkomen gewoon Sussebeek is, ook medeverdachte in deze, zegt dat het formulier correct is ingevuld, dat de zegels zijn betaald en dat een toestemming alleen nodig is indien zulks in de MB is opgenomen, wat hier niet het geval is. German stelt dat de optie is betaald en dat aan de voorwaarden is voldaan. Van inmenging van de minister was er dus geen sprake. De procedure liep de gebruikelijke weg. Sievinger is uitdrukkelijk gevraagd naar de beperkingen voor betreft overdracht van de aandelen in een vennootschap die een optie heeft verkregen. Hierover verklaart hij: u vraagt mij of er regels zijn of waren voor de overdracht van aandelen in de situatie dat er alleen nog maar een optie was. Dus voor de overeenkomst tot vestiging van erfpacht. Nee, volgens mij had je geen toestemming van de minister nodig. Dat was een zaak tussen derden. In verband met onder andere Dijon zijn de goede rechtelijke vragen omtrent een vennootschap van belang. Om maar te beginnen bij de eerste vraag. Wat is een naamloze vennootschap? Dit is gewoon een rechtsvorm met rechtspersoonlijkheid. Gedachte hierbij is dat bestuurders en aandeelhouders niet aansprakelijk zijn met hun privévermogen voor eventuele schulden, doen of nalaten van de vennootschap. Aandelen in een vennootschap kunnen en mogen vrij worden doorverkocht. Een bestuurder heeft de dagelijkse leiding over de vennootschap en is degene die de vennootschap binnen en buiten rechten vertegenwoordigt en rechtshandelingen mag verrichten. De oprichting gebeurt door een notaris, die zorgt ook voor de inschrijving bij de KVK. Directeuren en aandeelhouders kunnen, maar moeten niet dezelfde persoon zijn. Tot op het moment dat aan alle oprichtingsvereisten is voldaan, zijn de oprichters van de vennootschap hoofdelijk aansprakelijk. Het komt echter voor dat er al een begin wordt gemaakt aan handelingen voordat een vennootschap formeel wordt opgericht. Oftewel, voordat er sprake is van een rechtspersoon die drager is van rechten en plichten. Dit betekent echter niet dat eventuele bestuurders en aandeelhouders niet namens deze vennootschap mochten handelen. Artikel 2:6 van het Burgerlijk Wetboek biedt aan oprichters de mogelijkheid om namens een vennootschap in oprichting rechtshandelingen te verrichten. Dan wel om namens een vennootschap in oprichting goederen geleverd te krijgen. De Hoge Raad heeft reeds in 1938 aangenomen dat de oprichter niet alleen obligatorie rechtshandelingen, maar ook goede rechtelijke rechtshandelingen namens een op te richten vennootschap kan verrichten. Een oprichter kan en mag dus namens een op te richten vennootschap handelen. Van belang is of partijen bij de rechtshandeling überhaupt beoogden een nog op te richten vennootschap te verbinden of de persoon die handelde. Het antwoord op die vraag hangt af van hetgeen partijen daaromtrent jegens elkander hebben verklaard en over en weer uit elkaars verklaringen hebben afgeleid en mochten afleiden. Staat vast dat partijen bij de rechtshandeling beoogden een vennootschap in oprichten te verbinden, dan volgt uit de wet dat voor de op te richten vennootschap slechts rechten en verplichtingen uit deze voor de door haar oprichting verrichte rechtshandeling ontstaan, wanneer zij de rechtshandeling na haar oprichting uitdrukkelijk of stilzwijgend bekrachtigt. Degenen die namens de op te richten vennootschap handelden, zijn hoofdelijk verbonden, totdat bekrachtiging door de op te richten vennootschap heeft plaatsgevonden.
Bij de uitleg van de contractuele verhouding tussen partijen komt het aan op de zin die partijen in de gegeven omstandigheden over en weer redelijkerwijs aan elkaars verklaringen en gedragingen mochten toekennen en op hetgeen zij te dien aanzien redelijkerwijs mochten verwachten. Gezien de omstandigheden van het geval, waar een verzoek om toekenning van een commercieel erfpacht werd verzocht namens een vennootschap door de toekomstige directeur, kan het moeilijk worden volgehouden dat Arends, Douwel Richardson en Winterdaal op eigen naam en titel handelden. Immers het verzoek met uitdrukkelijk melding van een reeds bestaande dan wel een op te richten vennootschap. Een vennootschap die ten tijde van het afgeven van de optie daadwerkelijk was opgericht. In het geval Illenat was er sprake van een reeds opgerichte vennootschap die de rechtshandelingen heeft verricht. Nergens blijkt dat het de bedoeling was dat de UBO, dan wel de directeur, persoonlijk zouden worden gebonden en persoonlijk voor financiering moesten zorgen. Dit is gesteld nog gebleken. Over het feit dat die Sean nog niet officieel was opgericht toen de aanvraag werd gedaan, verklaart Henriques: het kan wel, je moet wel een bedrijf hebben als je de erfpachtgrond verkrijgt, maar voor de aanvraag niet. Toen wij over de grond gingen onderhandelen, was de oprichtingsakte wel al gepasseerd. Toen Ruiz met Ling over het bedrijf ging onderhandelen, was het bedrijf al opgericht en had de optie op de grond. Avery verklaart over vennootschappen in oprichting: nee, ieder kan een aanvraag indienen voor een commercieel terrein. Maar te zijner tijd zou de aanvraag een bedrijf moeten hebben om de MB op naam van het bedrijf te hebben. Het bedrijf moet dan geregistreerd zijn bij Economische Zaken en de KVK. Nogmaals zeg ik het aan de hand van wat ik heb vernomen dat moest gebeuren. Ik werkte namelijk niet bij de DIP. De landsrecherche hield Winterdaal voor dat er valsheid in geschriften zou zijn gepleegd, enkel en alleen omdat ze als directeur van de nog niet bestaande vennootschap een verzoek heeft ingediend, terwijl ze pas daarna bij de oprichting van de vennootschap als directeur is benoemd. Wat zegt de landsrecherche? Naar ons inzien bevat de aanvraagbrief die gebruikt werd voor het verkrijgen van de optierecht op de erfpachterijen bij Wayakamal valse informatie, omdat je een aanvraag doet als directeur van Dishon, terwijl je nog niet helemaal als directeur was benoemd. Dit is een vorm van een strafbare feit, valsheid in geschriften. Wat is uw reactie daarop? Ik weet het niet, maar zo te zien is er geknoeid, verklaart ze. Het OM en de landsrecherche gaan hiermee willens en wetens voorbij. En het feit dat er namens een vennootschap in oprichting rechtshandelingen kunnen en mogen worden verricht. En dat dit geen strafbaar feit oplevert. Dat de vennootschap pas daarna werd opgericht, doet daar niets aan af. De Sean werd in casu officieel opgericht door de notaris op 30 september 2015. Maar Arends was reeds maanden daarvoor bezig met de oprichting. De notaris gaat immers niet over één nacht ijs. En normaliter duurt het een paar maanden tussen benadering van de notaris, goedkeuring van de naam van de vennootschap door de High Commissioner en passeren van de akte. Dat er reeds op 20 augustus 2015 een verzoek namens de nog op te richten Dishon is ingediend, is omdat de naam reeds door de High Commissioner was goedgekeurd en de oprichting zich in een vergevorderd stadium bevond. De kosten voor de oprichting zijn trouwens door Arends betaald, zoals blijkt uit bijlage 3. Dat de landsrecherche Winterdaal dan ook ten onrechte voorhoudt dat de tekenen zonder dat de vennootschap was opgericht valsheid in geschriften oplevert, verdient geen schoonheidsprijsje. Dat de landsrecherche Winterdaal duidelijk onder druk probeerde te zetten door Arends zwart te tekenen, is afkeuringswaardig. Er werd zelf beweerd dat Winterdaal niet wilde verklaren omdat ze bang zou zijn voor Arends, wat niet klopt. Het had een hartje gescheeld, of de landsrecherche had Winterdaal verteld, dat Arends onder een hoedje speelde met haar man van wie ze bang is en waarvoor ze Aruba op eigen kosten en uit eigen beweging heeft verlaten. In het geval van Dishon was er sprake van rechtshandelingen. Een verzoek die voor de feitelijke oprichting is verricht en die daarna is bekrachtigd, zoals blijkt uit de handelingen van de vennootschap. Ten tijde van de uitgifte van de optie was de vennootschap opgericht en het heeft aan de voorwaarden voldaan. Dat Arends geen aandeelhouder meer was toen de optie werd verleend en de erfpacht is gevestigd, is niet relevant. Dus te meer dat het land hiermee bekend wordt geacht te zijn, aangezien het aandeelhoudersregister was overgelegd en de verkoop in de register is opgenomen. Indien de situatie niet wenselijk was, dan had de DIP moeten optreden. In tegenstelling tot het OM is Arends dan ook van mening dat er geen onduidelijkheid bestaat over de hoedanigheid van Arends in deze. Arends was aandeelhouder en Richardson, CQ Winterdaal, waren directeur. En al zodanig bevoegd tot vertegenwoordiging van de vennootschap. Als aandeelhouder kon en mocht Arends de brieven niet eens tekenen.
dat de Landsrecherche Winterdal bewust om de tuin probeert te leiden door te stellen dat ze geen directeur was en geen bevoegdheden had en daardoor valsheid in geschriften pleegde, zonder daarbij te vertellen dat dit civielrechtelijk mogelijk was en haar handelingen zij bekrachtigd, dient hen kwalijk te worden genomen. Hoe Winterdal onder druk is gezet, enkel en alleen om Arends in een kwaad daglicht te zetten, is niet fatsoenlijk en dient te worden afgekeurd. Het is maar hopen dat dit soort Amerikaanse taferelen, waar er wordt getracht de verdachten in de val te lokken, niet de norm wordt en dat dit een uitzonderingsgeval is en blijft. De waarheidsvinding is niet gediend met deze ondervragingstechnieken. Voor het geval het OM stelt dat de geschriften niet voldeden aan de gestelde eisen, verwijst Arends nogmaals naar de verklaring van Sue. Zelfs de DIP of Sue weet dat je van alles en nog wat aan voorwaarden kunt stellen bij het indienen van optieverzoeken, maar dat deze voor de meeste vennootschappen niet haalbaar zijn. Pas na het verkrijgen van de optie, oftewel tijdens de optieperiode die wel een jaar kan duren, wordt er streng gekeken. Indien er voldaan wordt aan alle voorwaarden, indien je niet voldoet, krijg je gewoon geen erfpacht. Voor zover er wordt getracht te stellen dat door het ontbreken van stukken bij het verzoek sprake is geweest van valsheid in geschriften, geldt dat het land alle stukken heeft gekregen welke waren verzocht. Van enige vervalsing was er in het geheel geen sprake. Het OM kan dan ook niet het te lastig gelegde bewijzen. Immers, de aanvraagbrieven werden ondertekend door een vennootschap in oprichting in het geval van Dijon. Arends was in afwachting van de notaris die bezig was met het opstellen van zijn eigen onderzoek voor het opstellen van de akte. Deze vennootschap is kort hierna daadwerkelijk opgericht en de handelingen van Winterdal zijn stilzwijgend bekrachtigd. Voor het geval het OM tracht te stellen dat de aanvraagbrief, gezien het ontbreken van de volgens het OM nodige stukken voor verlenen van de optie, geldt dat deze stelling juist een reden is om vrijspraak te bepleiten. En ik verwijs naar Hoge Raad van 1931. De bewijsbestemming kan ontbreken als het geschrift duidelijk, niet geloofwaardig of onvoldoende substantieel is. Dan wel indien niet voldaan is aan de wettelijke voorwaarden die aan het nagebootste stuk worden gesteld. Van een nagebootste stuk was er in ieder geval geen sprake. Voor wat betreft de verklaring van Argiosa, om een project uit te voeren moet je een architect inhuren die onder andere de bouwvergunningen aanvraagt. Dit is allemaal conform de optievoorwaarden vastgesteld in de optiebeschikking. Voor wat betreft de bouwaanvraag ondertekend door Winterdal, geldt ook hier dat Winterdal tot de benoeming van Henriques gewoon directeur was van Dijon en als directeur was hij als enige bevoegd om het verzoek in te dienen en te ondertekenen. Voor wat betreft businessplan verwijs ik naar het hierboven gestelde. Voor wat betreft de aanvraagbrief van Elanat, ondertekend door Franken. Dit is een verzoek welke door Franken als directeur van Elanat werd ingediend in 2013. Arends heeft pas op 22 januari 2014 de aandelen in Elanat verworven, dus ze kan moeilijk hiervoor aansprakelijk worden gesteld. Dus ook vrijspraak voor dit gedeelte. Voor wat betreft de aanvraagbrief ondertekend door Richardson. Richardson was directeur en was als enige bevoegd dit verzoek namens Elanat in te dienen. Voor het geval het OM tracht te stellen dat de aanvraagbrief, gezien het ontbreken van de nodige stukken voor het verlenen van optie, als vals moet worden aangemerkt, verwijs ik naar de uitspraak van 31. Voor wat betreft de formulier optie erfpacht die door Richardson was ondertekend, ze was directeur en was als enige bevoegd dit formulier namens Elanat in te dienen. Voor wat betreft formulier optie erfpacht ondertekend op 22 december geldt het volgende. Het is duidelijk dat het OM Arends, Winterdal en Richardson met Elanat en Dijon vereenzelvigt. Het OM gaat hiermee voorbij aan het feit dat het bedrijf nimmer met haar aandeelhouders en of directeuren kan of mag worden vereenzelvigd. Een directeur en een aandeelhouder kunnen immers verschillende personen zijn, zoals ook hier het geval is geweest. Het gaat erom dat de verzoeken zijn ingediend namens de bedrijven. Deze verzoeken ten behoeve van deze bedrijven zijn gehonoreerd en deze bedrijven na voldoening van voorwaarden ook het recht van erfpacht hebben gekregen. Dat er een wijziging was in aandeelhouders was bekend, dan wel hoorde bekend te zijn, aangezien het aandeelhoudersregister werd overgelegd en de DIP dit overduidelijk geen beletsel vond om het erfpacht uit te geven. Daarnaast zijn de projecten gebouwd. Dus van misleiding van het land en of zievinger was er ook geen sprake.
Voor het geval het OM tracht te stellen dat de aanvraagbrief, gezien het ontbreken van de volgens het OM nodige stukken voor verlenen van de optie, geldt weer verwijzen naar Hoge Raad van 31. Ik ga het niet herhalen. Nogmaals, als het land vindt dat een aandeelhouder haar aandelen niet mag vervreemden na indienen van het verzoek en of tijdens de optieperiode, dan heeft ze alle middelen om dit tegen te gaan. Zo'n beperking dient dan gelijk geld voor vervreemding na erfpacht in de optievoorwaarden te worden vastgelegd. Dit kan niet worden rechtgetrokken door een strafrechtelijke aanpak. Ook niet indien de aandelen een aanzienlijke waardevermeerdering hebben ondergaan. Ik ga nu in op de omkoping. Het OM stelt dat Arend Sievinger zou hebben omgekocht met gelden die door een voormalige medewerker, Roga, aan de echtgenote van Sievinger zou zijn bezorgd. Deze niet geloofwaardige verklaring van Roga, de enige overigens die stelt gelden aan Sievinger te hebben overhandigd, wordt door het OM voor zoete koek aangenomen. De ontkenning van Arend, Sievinger en de echtgenote van Sievinger wordt niet relevant, dan wel niet geloofwaardig geacht. Arends blijft bij haar verklaren dat ze nimmer gelden aan Sievinger, Every of Abad heeft doen toekomen. En zeker niet voor de bedragen die door Roga zijn geroken. Een verklaring ter zake is reeds door Arends en Kastanje gegeven. Roga moest niet gelden brengen, maar moest lotjes ophalen en aan Arends geven. Het OM specificeert ook niet in de dagvaarding welke giften, beloften, diensten en of geldbedragen aan Sievinger zouden zijn overhandigd tussen 1 augustus 2015 en 31 mei 2016. De dagvaarding voldoet dan, naar de mening van Arends, ook niet aan de eisen van artikel 285. Arends kan uit de dagvaarding zelf moeilijk begrijpen waaruit de omkoping heeft bestaan. Voor het geval er voor de onderbouwing van omkoping aansluiting wordt gezocht bij de verdichtsels van Roga, geldt het volgende. Roga stelt een paar dingen in haar verklaring van 10 september 2020. En ik ga de meest relevante eventjes opsommen. Ze zegt persoonlijke documenten te hebben gezien. Ze zegt ook dat geld hier en daar werd weggebracht en enveloppes werden opgehaald. En dat alle enveloppen die ze in handen kreeg reeds open waren en ze deze snel doornam. Ze heeft zelf Lucita om raad gevraagd over wat ze moest doen indien ze een terrein wilde krijgen. Ze zegt, en dit is belangrijk, een grote envelop met geld naar het huis van Sievinger te hebben gebracht. Ze zegt dat de envelop in 4 gebouwen was en dicht was. En zegt dat het een dikke envelop was. Daarnaast zegt ze dat ze heel erg veel geld op het bed zag liggen vlak voordat de familie Arends op vakantie gingen. Ze was zelfs kwaad omdat ze niet op reis mee mocht. En dat de reis zou hebben plaatsgevonden na de verkoop van de terreinen. Ze zegt 4 stapels biljetten van 100 florins te hebben gezien. Het waren dikke stapels en elke stapel moet minstens 100.000 florins te zijn geweest. En ze gaat ervan uit dat het geld van de verkoop van terreinen kwam, maar ze weet het niet echt zeker. Zegt daarbij dat Mary, dus Winterdaal, aanwezig was in de kamer. Ze stelt dat Winterdaal 25.000 werd aangeboden voor oprichting van de Chan, waardoor Winterdaal is ontkend. En ze geeft ook aan dat Winterdaal een overeenkomst heeft ondertekend waarin staat dat ze gerecht is tot de helft van de opbrengst, wat ook door Winterdaal is ontkend en waarvan er geen bewijs is geleverd. Daarbij zegt ze dat de verkoop van de lotjes dagelijks zo'n 5.000 florins opbrengt en dat Winterdaal die dag met 2 enveloppes op uitging, waardoor Winterdaal daarna is ontkend. Zegt van ja, het waren grote, dikke, mosterdkleurige enveloppes waarin je file stopt. Enveloppes waren gevouwen en in elastiekjes gewikkeld. Ze geeft aan dat het geld zou moeten zijn omdat de enveloppes er best wel dik uitzagen en gezien de manier waarop ze gevouwen waren en in elastiek gewikkeld waren. De envelop van Winterdaal bedroeg 100.000 tot 200.000, nogmaals allemaal door Winterdaal ontkend. Later zou een ander terrein zijn verkocht en moest ze een envelop brengen naar het huis van Sievinger. Het was volgens haar duidelijk dat daar geld in zat en de vrouw van Sievinger zou deze hebben aangenomen. Roga geeft desgevraagd aan dat het bedrag dat ze zag hoger was dan 60.000, welk het contant werd afgegeven. Ze zegt ook dat ze 2 keer langs is geweest en dat ze de tweede keer een dikke envelop bij Sievinger zou leveren.
Het zou zo dik zijn geweest als een hamburger. En denk logischerwijs dat het om geld zou gaan. Daarbij wordt er gezegd dat ze weet dat ze bij verkoop alles met de medeplichtige moest worden verdeeld. Zoals Sing en Ling en hoogstwaarschijnlijk Sievinger. Dit veronderstelt ze, maar ze kan niks uit eigen waarneming verklaren. Belangrijk, ze zegt de envelop had dikte van een lengte en breedte van een bankbiljet. Ze heeft het niet opengemaakt, maar heeft wel geprobeerd die te buigen en zou naar geld hebben gerookt. En ze schat dat er 150.000 tot 200.000 in de envelop zou hebben gezeten. Zegt dat ze niet weet, niet zeker weet wat er in de envelop zat, omdat het geval was, zou het niet om documenten gaan, maar het moest wel om geld gaan. Daarna stelt ze van alles en nog wat over de woning van Sievinger. Roga stelt bij de RC 2 keer bij het huis van Sievinger langs te zijn geweest om enveloppes te brengen. In 1 envelop zou de goedkeuring voor de verkoop van terreinen hebben gezeten en de tweede envelop zou geld bevatten. Dit in tegenstelling tot haar eerste verklaring, die stelde dat ze maar 1 keer langs is geweest, enkel en alleen om een envelop geld langs te brengen. Roga stelt, het grootste huis waar ik geweest was namelijk die van deze meneer Sievinger. Ik had namelijk een envelop met geld daar voor hem gebracht. De reden waarom ik dit zeg, is omdat je geen document in de envelop staat, in 4 eenvoud en dichtmaakt. Het was eigenlijk een best wel dikke envelop. Ik zei van toen, oké, er is een feest, maar ik ben niet uitgenodigd. Dat Roga 2 keer bij Sievinger langs is geweest voor het brengen of afhalen van envelops, wordt niet ondersteund door de feiten. Uit het onderzoek blijkt dat Roga op 21 januari 2016 bij Sievinger in de buurt is geweest en hoogstwaarschijnlijk een envelop heeft opgehaald. Dat Roga iets moest brengen, wordt niet ondersteund door de feiten. Roga stelt een envelop te hebben gevraagd en te weten dat er geld in zat. Hoe weet Roga dat? Roga zag dat Arends die ochtend zogenaamd geld aan het tellen was. Roga stelt, wat is voor jou veel geld? Dat je nu zegt dat je nooit eerder zoveel geld had gezien. Praten we van contant geld? Ja, contant geld. Ik zag alleen biljetten van 100 Arubaanse florin. Ik zag alleen florins. Hoeveel stapels zag je? Ik zag minstens 4 stapels biljetten van 100 florin. Hoe groot waren deze stapels? Deze waren best wel dikke stapels, in de zin dat elk stapel zo'n minstens 100.000 florin moest zijn, of zelfs meer dan dat. Ik schat dat het aantal geld dat zij op dat moment voor zich had, meer dan 400.000 florin bedroeg. Het moest rond de 500.000 zijn geweest. Waar was Mary Winterdaal toen je in de slaapkamer van Josita binnenging en al dat geld zag liggen? Nadat Mary mij op de hoogte had gesteld over het geld in de slaapkamer van Josita, liep ik naar de slaapkamer. Mary kwam achter mij aan en bleef naast mij staan toen ik de slaapkamer binnenliep. Roga heeft 1. Niet gezien dat er geld in de envelop zat, maar zegt dat de envelop de vorm en grootte had van een geldbiljet. Ook hier stelt Roga dat het om een dik pakket, dikte van een Arubaanse cedula ging, met een elastiekje eromheen die volgens Roga naar geld zou ruiken. Roga ontkent geld te hebben gezien en afgeteld en is alleen bezig met gissen naar wat in de envelop zou zitten. Hoe weet jij naar jouw inziens dat in de envelop geld zit? Want die envelop was echt dik geworden. Je moet rekening houden dat een stapel geld een soort etui-vorm krijgt. Als je dat in een envelop zet en vouwt, wordt het wat dikker. De envelop was ook met elastiekjes ontwikkeld. Hoe dik was ongeveer die envelop? Ik hield het vast in mijn hand en was ongeveer 7 centimeter. De envelop had ongeveer de lengte en breedte van een spankbiljet. Hoe komt het dat je niet in de envelop keek wat erin zat? Omdat ik na de eerste verkoop geen deel in had, gaf ik geen interesse om verder na te gaan wat Josita deed. Ik probeerde de envelop met inhoud wel met mijn handen op en neer te buigen die dan wat boog. Tevens rook het naar nieuwe biljetten. Het had geld moeten zijn. Hoeveel geld schat je dat in de envelop zat? Misschien 150 of 200.000 florin. Het was niet zo dik als die van de vorige keer dat ik op het bed zag. Het was in ieder geval geen 1000 florin, het was meer dan dat. Ik concludeerde dat, aangezien het dienstmeisje zei dat een terrein verkocht werd. Dan zou het terrein niet groot zijn geweest. Ik keek niet wat daarin zat. Aangezien de envelop gevouwen met elastiek omwikkeld was, concludeerde ik dat het geen documenten waren, maar dat het geld moest zijn. Hoeveel keren was je bij het huis van Sievinger geweest om een soortgelijke envelop te brengen? Alleen maar 1 keer.
De verdediging is van mening dat de verklaring van Roga met een groot schep zout dient te worden genomen. Het is overduidelijk dat Roga nog een appeltje te schillen heeft met Arends, omdat Arends haar niet bij haar bedrijven heeft betrokken en ze dacht bakken vol geld te zullen verdienen door voor Arends hand- en spandiensten te verlenen. Roga was maar een loopjongen en groeide niet door. Dat ze publiekelijk aan de schandpaal wordt genageld, neemt ze voor liefs. There is no such thing as bad publicity. Vooral niet als transgender op Aruba. En Roga heeft niks te verliezen met de ruchtbaarheid die ze thans geniet. Roga stond immers te springen om een verklaring af te leggen. Het verbaast Arends dat Roga niet zelf naar de landsrecherche is gegaan, maar keurig heeft gewacht tot ze werd benaderd. Ze wist immers dat haar buurvrouw beide reeds bij de landsrecherche lands is geweest en haar naam had doorgegeven. Roga stelt dat ze weet dat er geld werd verdeeld omdat ze bepaalde namen in een e-mail hierover voorbij zag komen. Deze e-mail is niet door Roga overgelegd en is ook niet door de landsrecherche tijdens een onderzoek gevonden. Ook deze verklaring wordt niet onderbouwd door de feiten, terwijl er naast de naam van Singh geen andere namen in deze wordt genoemd. Kortom, de verklaringen van Roga zijn allemaal een aaneenreiging van insinuaties, wat er allemaal verkocht zou worden, wie er allemaal bevoordeeld zouden kunnen worden en hoeveel geld een en ander zou opleveren. Ook bedeelt ze zichzelf een hechtere vriendschap met Winterden en Arends dan ze had. Winterden verklaart zelf alleen een werkrelatie met Roga te hebben gehad en nimmer gelden voor de bedragen die Roga noemt te hebben gezien, ontvangen of gestort. Uit het onderzoek blijkt ook dat Arends niet over de bedragen die Roga noemt kon beschikken. Ze had hoogstens $40.000 Amerikaanse dollars op haar bankrekening in de VS staan, terwijl Roga het heeft over Arubaanse bankbiljetten. Immers, de aandelen van Elanat waren geruime tijd daarvoor, 30 januari 2015, geleverd en betaald. Het erfpak zelf werd op 1 december 2016 gevestigd. De aandelen in Dishon werden op 11 november 2015 geleverd, waarop er een aanbetaling is gedaan van $40.000 op de Amerikaanse bankrekening van Arends. De betaling van $200.000 vond 6 maanden daarna, oftewel 10 mei 2016, plaats. Hoe Arends aan de door Roga genoemde bedragen zou kunnen komen, laat staan om ze in een enveloppe te zetten, is een raadsel die het OM niet eens heeft getracht op te lossen. De reden daarvoor laat zich al raden. Alleen de verklaring van Roga past in het straatje van omkoping en hoe meer ze erbij verzint, hoe beter. Zelfs het feit dat er bewijs is van het feit dat Arends op 21 januari 2016 dat bedrag niet voorhanden had en Castagne-Genau een plausibele verklaring had, mocht niet baten. Castagne-Genau ontkent gelden van Roga te hebben ontvangen. Wel erkent ze een envelop aan Roga te hebben gegeven met erin lotjes die ze voor Arends in de Verenigde Staten zou hebben gekocht. Het was voor Arends gebruikelijk om personen die in de VS zaten om een gunst te verzoeken en lotjes mee te laten nemen. De verklaring van Castagne-Genau is geloofwaardiger dan de verklaring van Roga. Castagne-Genau stelt: ik heb wel eens een werknemer van Josita bij haar thuis aangetroffen. Haar naam is Ophelia. Ik had toen enkele accessoires voor Josita meegebracht en deze vrouw heeft ze van mij overgenomen. Verder was er een ander werknemer bij mij thuis geweest. Hij was een gay jongen. Hij kwam de lotjes die ik voor Josita uit Miami had gebracht ophalen. De door Roga gestelde bedragen konden met geen enkele mogelijkheid worden uitgereikt op de wijze die Roga verklaart. Oftewel 150.000 tot 200.000 in een gesloten envelop welke in vieren was gebouwd en waar een elastiek om is gewikkeld, van een dikte van 7 centimeter en breedte van een bankbiljet. Het is onmogelijk dat het door Roga gestelde bedrag in een gesloten envelop kon worden gebracht, zoals Roga stelt, zonder dat Roga zeker kan weten dat het om geld was. Vooral als de envelop dicht is met elastiek, zonder dat Roga kon zien wat daarin vond. Uit het dossier blijkt verder dat Roga maar 1 keer bij Castagne-Genau lands is geweest. Uit de reisbewegingen van Arends en Richardson blijkt ook dat zij in december 2015 en januari 2016 niet zijn afgereisd om lotjes te kopen. Dat Castagne-Genau om een vriendendienst is verzocht is plausibel, terwijl ook de lotjes nagenoeg dezelfde grootte, maar niet dikte hebben van een Arubaans bankbiljet.
Een stapel lotjes voor de verkoop past wel in een envelop en kan makkelijk bij Kastanje Genau in de koffer of handbagage. Ik ga nu eventjes afstappen van het pleidooi. En wilt u het volgende laten zien? Dit is een voorbeeld voor de lotjes. Die worden verkocht. Nou ja, ik heb geen 1000 florin, maar dit is wel gekopieerd, dezelfde dikte, 80 gram van de Amerikaanse bankbiljet. En dit vertegenwoordigt 10.000 florin. Deze stapels vertegenwoordigen 200.000 florin. Oeps. Dit zijn de enveloppes waarmee er gewerkt wordt. Ik heb van de grootste naar de kleinste enveloppen meegenomen. Maar het gaat erom dat ik volgens mij niet eens mijn best hoef te doen om te bewijzen dat onmogelijk deze stapel hierin kan passen. Terwijl het dicht is en je niet kunt zien dat het om geld gaat. Wat daarin wel past, is een stapel lotjes in een envelop, gevouwd, met elastiekjes, dicht. Zoals Arends placht te verzoeken. Zelfs als je het in een groter envelop. Ik vraag me even af of het OM ook dit allemaal ziet. Want ik neem aan dat u dit ook aan het OM wil laten zien. Daarom zet ik het hier. Ja. Zodat zowel het OM als u het kan zien. Met de enveloppen erbij. En als het OM lukt, om deze stapel in deze envelop in vieren te doen, te sluiten met de elastiek, zodat dat je weet dat er geld in zit, dan is het. Ik heb het zelf getracht in een grotere envelop. Vragen hierover? Arends had geen behoefte aan oprichting van een nieuwe vennootschap met Droga voor het terrein ten zuidoosten van Superfood. Immers, ze had in diezelfde periode, januari 2013, reeds alle aandelen in Elanat van de heer Franke gekocht. De vennootschap die ook daadwerkelijk 2 jaar daarna de optie zou verkrijgen. Daarnaast zijn de aandelen in Elanat in januari 2015 overgedragen. Oftewel, nadat Droga niet meer in dienst was en werkzaamheden voor Arends uitvoerde. In december 2015, januari 2016, werd er geen melding gemaakt van familievakanties van Arends in het buitenland. In deze periode was er wel een aanbetaling gemaakt door Porco Gallina van $40.000. Maar deze betaling gebeurde door overmaking naar de bankrekeningen van Arends in de VS. Er is ook een bewijs dat die gelden hier zijn opgenomen. De betalingen van Lerma had reeds in januari en februari 2015 plaatsgevonden. Dat Droga dan ook op 21 januari 2016 4 stapels biljetten op het bed heeft gezien, is dan ook niet aannemelijk, aangezien Arends toentertijd deze bedragen gewoon niet voorhanden had.
Winterdal ontkent overigens in de Kamer te zijn geweest, Noël Roger te hebben ingelicht voor wat er gaande was, waardoor ook dit gedeelte van de verklaring onaannemelijk is. Arends, Abad, Zievinger, Avery hebben allemaal ontkend en betwist gelden te hebben ontvangen voor de opties. Uit het dossier blijkt er ook niet dat er gelden zijn uitbetaald en dat er sprake is geweest van omkoping. De gevolgtrekkingen van de Ruiter, dat er miljoenen zijn verhandeld, aangestuurd door advocaat Ruiz en de neus van Roga, zijn daartoe niet voldoende. Dus te meer daaruit nergens blijkt van onverklaarbare geldstromen naar Abad, Avery of Zievinger door Arends. Voor zover er wordt gesteld en of gesuggereerd dat de vakanties waar Arends en Zievinger elkaar toevallig tegenkwamen door Arends zou zijn betaald, geldt ook hier dat er nergens blijkt dat Arends deze vakanties, die overigens ruim voor de transacties van Elanat en Deschamps plaatsvonden, voor de familie Zievinger heeft betaald. Voor wat betreft de vakanties van Arends en familie geldt het volgende. Arends was in de week van 14 mei 2010 op bezoek in New York, waar toevallig ook Zievinger op vakantie was. Dit was lang voordat er überhaupt werd gedacht aan ontwikkelen van onroerend goed in Aruba. Er kan onmogelijk worden gesteld dat er toen afspraken zijn gemaakt over oprichten van vennootschappen en verkoop van aandelen. Nog Elanat, nog Deschamps waren opgericht. En er zijn ook geen verzoeken om onroerend goed namens deze vennootschappen gedaan. De familie Arends ging van 5 tot en met 12 oktober 2013 op vakantie op een cruiseschip, aangezien er een aanbieding was. Dit was een familieaangelegenheid en had niks te maken met overdracht van terreinen. De periode is relevant omdat Roga stelt toen de gelden op het bed te hebben gezien en later een envelop te hebben bezorgd. Uit het dossier blijkt echter dat er in de periode 5 tot 12 oktober 2013 in het geheel geen geldstromen van Deschamps, Noël Elanat te zien waren. Arends was op te merken dat die cruise vol zat met Arubanen, waaronder toenmalige statenleden, huidige ministers, die van een voordelige actie gebruik hebben gemaakt om vakantie te vieren. Mevrouw Castaño-Genau verklaart dat ze vaker familie of kennissen in het buitenland aantreft, wat op zich niet raar is, gezien de vakantiebestemmingen. Volgens mij gaat de helft van Aruba op vakantie naar New York, Miami en op cruises. Ook hierover zijn er verklaringen van Genau overgelegd. Over de verklaring van de cruiseschip stelt Genau, ja, of ze bekende mensen heeft gezien. Ja, het was een grote groep. Ik herinner me de man genaamd Dario Arends samen met zijn vrouw. Zijn vrouw was een vriendin van mij, maar wij waren niet dikke vriendinnen. Dario was ook samen met een groep familie en kennissen van hem. Dario is een vriend van Benny. Ik heb toen ook de huidige minister Xiomara Maduro op de cruise gezien. Zij was toen ook samen met een groep personen. Er waren ook veel meer Arubanen op deze cruise, waaronder een advocaat, maar ik herinner me zijn naam niet meer. In die periode had Maduro Travel een aantrekkelijke aanbieding gegeven voor deze cruiseschip. Ik denk dat dit de reden was dat er zoveel Arubanen op de cruise waren gegaan. U en het OM zullen ongetwijfeld vragen hebben over wat Arends dan met haar opbrengst van de verkoop van de aandelen heeft gedaan. Arends staat erom bekend niet altijd even goed en zorgvuldig met geld om te kunnen gaan. Ze heeft van de opbrengst franken betaald voor de aandelen in Elanat, schulden aan derden betaald en haar woning in Cerro Blanco opgeknapt. Die was immers toe aan een nieuw dak. Daarnaast heeft ze ook de woning in Miami, waar ze samen met haar brussen eigenaar is, opgeknapt en achterstallige fees betaald, zoals ook blijkt uit bijlage 2. Van de rest heeft ze haar dochter op vakantie getrakteerd. Het geld is op en ook uit het dossier blijkt niet van rare geldstromen naar derden. Het grootste gedeelte van het inkomen wordt nog steeds gegenereerd door de verkoop van lotjes voor de Amerikaanse lotto. Dit vergt intensieve samenwerking met de afnemers en op en neer reizen om de lotjes zelf te halen. Het OM heeft dan ook, het reukorgaan van Roga ten spijte, geen begin van bewijs kunnen leveren van enig bedrag die aan Zievinger en of meer anderen zou zijn betaald en of enige giften, beloften en of diensten die zijn gedaan om hem te bewegen de optierechten af te geven en of het recht van erfpacht te vestigen. Zowel Lerme als Henriques hebben na het verkrijgen van de aandelen geen beroep meer gemaakt op Arends en zijn de erfpachten. Ook die van Deschamps na het voldoen aan de optievoorwaarden en het verkrijgen van verlengingen van de optietermijnen afgegeven. Reden om de minister om te kopen waren er niet, want alles ging via de DIP. Voor de vraag of er sprake is van het aannemen van giften, beloften of diensten van een ander
door de ambtenaar is sprake als een betreffend voordeel feitelijk in de macht van de ambtenaar is gekomen, terwijl die ambtenaar wist of redelijkerwijs moest vermoeden dat deze giften hem werden gedaan om hem als ambtenaar iets te doen of nalaten, of omdat hij in het verleden iets heeft gedaan of nagelaten. Deze vraag dient onder de gegeven omstandigheden negatief te worden beantwoord. Ergens is gezien het bovenstaande, en ik kom nu zo'n beetje aan het einde van mijn verhaal. Ergens is gezien het bovenstaande van mening dat de aan haar te lasten gelegde feiten geen strafbare feit opleveren. Er dient dan ook vrijspraak, terwijl ontslag van rechtsvervolging te volgen. Het land wist of had kunnen weten van de overdrachten en had deze gezien de voorhanden zijnde middelen kunnen stoppen. In deze van mening was dat een en ander niet conform de wet verliep. Van enige listige kunstgrepen, dwaling, bedrog of valsheid in geschrift was geen sprake. Het land is een professionele contractspartij die ten tijde van de vestiging van het erfpacht bekend was met de overdracht van de aandelen in beide vennootschappen. Indien nodig had ze ook nodige vragen kunnen stellen of had ze de nodige beperkingen in de optievoorwaarden moeten opnemen. Aan de transacties hebben niet alleen kopers en verkopers gewerkt. Uit eigen verklaringen blijken er ook professionele partijen de transacties te hebben begeleid. Agenten, bureau van de minister, de DIP, advocaten, accountants en notarissen. Geen van de professionals vond het nodig om aan de bel te trekken en negatief over de transactie te adviseren. Ook niet na het verrichten van de nodige due diligence. De reden daarvoor is dat onder de toentertijd geldende bepalingen, die overigens nagenoeg identiek zijn aan de huidige bepalingen, geen sprake was van enige strafbare feiten. Aandelen konden en kunnen worden overgedragen, terwijl de overdracht voor een erfpachtuitgifte, oftewel tijdens de optieperiode, tot vandaag niet aan bonden is gelegd. Dat geldt vooral voor overdracht voor de optie. Het is echter jammer dat deze professionals, hoogstwaarschijnlijk gezien de vervolgingsdrang van het OM, ervoor hebben gekozen om hun voormalige klanten als baksteen te laten vallen en geen verklaring af te leggen over de transacties die zij hebben begeleid en de stukken die zij zelf hebben opgesteld. Arends heeft niet via meerdere projecten het land opgelicht en de minister omgekocht. Uit nergens blijkt dat zij de drijvende veer of architect is geweest in de zaaksdossiers Dijon en Elenot, dan wel dat ze katvangers heeft gebruikt. Integendeel, ze is benaderd over de verkoop van de aandelen door specialisten op het gebied en heeft ingestemd met een offer she couldn't refuse. Opmerkelijk is dat de architect zelf in Elenot en Dijon vandaag niet terecht staat en Arends maar moet opdraaien. Vermoedelijk omdat ze geen geheim maakt van hun politieke kleur en in een pamflet werd genoemd. De vraag is echter of dit een strafbaar feit oplevert. Ook de contacten die zij onderhouden met Avery zijn niet genoeg redenen om vast te stellen dat er sprake was van een strafbaar feit. Arends was betrokken met het programma Bobarium en moest reeds uit dien hoofde contact hebben en onderhouden met het bureau van de minister en of Avery. Ook Avery vertelde dat Arends hem vaak belde en dat hij de indruk kreeg dat Arends daar wel meer achter zocht op het persoonlijk vlak. Hij was echter in een serieuze relatie en viel niet voor haar charmes. Uiteindelijk vond hij haar alleen maar lastig, wat zich uitmondde in een voilà onder een e-mail. Telefonische contacten tussen Arends en Zievinger of Arends en Abat waren er niet. Dat Avery informatie gaf over processen is niet ongeoorloofd of ongepast. Hoe er zou zijn samengespannen is dan ook een raadsel. Maar wat belangrijker is, uit het onderzoek is nergens bewijs te vinden voor een nauwe samenwerking tussen Arends, Abat, Zievinger en Avery voor uitgifte van de terreinen en of doorverkoop van terreinen, aandelen of enige vorm van betaling voor samenwerking. Bankgegevens en e-mails zijn doorgelicht, telefoons zijn getapt. Tot enig bewijs is het niet gekomen. Behalve dan die ene werknemer die nog een appeltje te schillen heeft met Arends. Ook Kroes, Sue en Shakshi konden niet aangeven wat er verkeerd was aan de transacties. Verder dan zich beroepen op een ongeschreven beleid voor uitgifte van de erfpacht, niet te verwarren met de optie, kwamen ze niet. De zaak van het Openbaar Ministerie tegen Arends slaagt of mislukt indien puur afwettig en overtuigend bewezen kan worden dat verdachte en of medeverdachte nimmer de intentie heeft of had het project zelf uit te voeren en of de percelen zelfs te ontwikkelen en of de percelen ook nimmer zelf hebben ontwikkeld. De aanvragen ten behoeve van Elenot en Dijon zijn nimmer op persoonlijk titel gedaan. Hoe kan Arends dan zelf niet de intentie hebben gehad het project uit te voeren dan wel de percelen te ontwikkelen? Het was immers altijd de bedoeling geweest dat een project van Elenot dan wel Dijon werd ontwikkeld, dan wel ten percelen ten behoeve van Elenot, dan wel Dijon werden uitgegeven. De projecten van Elenot en Dijon staan er.
Ze zijn uitgevoerd en namens het land is er van begin tot eind toezicht uitgeoefend. OTOM kan dan moeilijk volhouden dat het land in deze is opgelicht en of dat er sprake is geweest van valsheid in geschrift. Het kan zijn dat u en het OM morele bezwaren heeft bij wat zich heeft voorgedaan en of duidt dat Zievinger door alles snel voor akkoord te tekenen en in ieder een kans te gunnen zich blootstelt aan frauduleuze praktijken. Dit betekent echter niet dat er sprake is van een strafbaar feit. Indien dit soort transacties niet wenselijk worden geacht, dat dit door het land aan banden te worden gelegd, door de daartoe geëigende weg te volgen, door het eenzijdig opnemen van bezwaren in de optieverlening, zoals reeds door de civiele rechter is uitgemaakt. Een taak voor het OM is hiervoor niet weggelegd. Het is duidelijk dat het strafrecht hier niet als ultimum remedium is gebruikt, maar mogelijk wegens frustratie met de civiele rechter die zich reeds hierover heeft uitgesproken, wordt gebruikt en misbruikt. Het Openbaar Ministerie ziet zichzelf boven de civiele rechter geplaatst. Dit is echter niet de bedoeling van het strafrecht, die eerst moet uitgaan van een strafbaar feit alvorens tot vervolging over te gaan. Wat er thans gebeurt kan moeilijk anders worden bestempeld dan misbruik van bevoegdheid door het OM. Voor het geval u toch een andere mening zou zijn toegedaan en van mening is dat er een strafbaar feit is begaan, er strafbaar is, geldt het volgende. Voor Arends heeft het OM een straf van 3 jaar verzocht met een geldboete van 25.000 florin met aftrek van voorarrest. Deze straf is absurd hoog gezien de straffen die in andere zaken zijn uitgemeten. De geëiste straf is gelijk aan de straf die in de zaak Ibis voor een gewezen minister is geëist. Ook in Babel en Emerald werd zo'n straf geëist voor de politici in kwestie. Bij deze straf komt ook niet naar voren het feit dat het OM Arends voor een heel lange periode in het ongewezen heeft gelaten. Het onderzoek heeft meer dan 4 jaar in beslag genomen en Arends is in april 2021 in voorarrest gegaan. Arends heeft al die tijd in het ongewezen gezeten en heeft moeilijk verder kunnen gaan met haar leven vanwege deze verdenkingen. Ook haar familie lijdt eronder. Bij de DIP komt haar eigen familie niet verder met bouwvergunningen en andere stukken, enkel en alleen omdat ze familie zijn van Arends. Dit niet werken van de DIP toont ook aan wat voor indruk de vervolging van Arends en anderen heeft gehad. De DIP is zogenaamd gepolitiseerd, maar de directeur neemt gewoon geen beslissingen. Met als gevolg dat iedereen zich gelijk bij de rechter moet proberen te halen. Ook als je geen Arends heet. Degene die geen advocaat kan inhuren of de gang naar het gerecht niet zelf weet te vinden, trekt maar bij het kortste eindje. Arends is geen politici en komt voor het eerst in aanraking met justitie. Ze is al op hogere leeftijd en geniet niet van een goede gezondheid. Deze zaak is haar ook niet in de koude kleren gaan zitten en heeft gevolgen gehad voor haar en haar familie. Indien men het heeft over deze zaak, wordt haar naam als eerste genoemd. Een veroordeling voor haar zou betekenen dat ze moeilijk in haar levensonderhoud zal kunnen voorzien. De hoofdmoot van haar inkomen, nu ze niet meer bij het radiostation werkzaam is, bestaat uit de verkoop van de lotjes. Om met de lotjes te komen, moeten zij en haar dochters maandelijks naar de VS afreizen om deze te halen en te distribueren. Een veroordeling zal ervoor zorgen dat ze hoogstwaarschijnlijk niet meer naar de VS kan en haar enige bron van inkomsten aantasten. Zowel behandelpsychiater Dr. Paola Pilar Flores van Clínica Universidad del Bosque te Bogotá als huisarts Bermudez Alheer zijn van mening dat mevrouw Arends detentie ongeschikt is, via de bijlage 9. Reden hiervoor zijn een combinatie van angststoornissen en depressieve stoornis met posttraumatische stressstoornissen na haar detentie van 45 dagen. Arends loopt inmiddels al 2 jaar met deze klachten. Om hiermee om te kunnen gaan, moet mevrouw Arends op last van haar behandelende arts in staat zijn om lichamelijk actief te zijn in de vorm van sporten, dagzingevingen, routines met slaap, waakritme, hygiëne en medicaties. Arends is nog lang niet uitbehandeld. Arends is dan ook van mening dat, zo er een gevangenisstraf moet worden opgelegd, dit niet hoger dient te zijn dan de periode die ze reeds in voorarrest heeft doorgebracht en of deze voor het grootste gedeelte voorwaardelijk dient te zijn. Dank u wel. Weg.
Ik vraag me even af of het OM gelijk wil repliceren of dat toch liever uitstelt tot morgen. Even kort schorsen. Ja. Laten we 5 minuten terugkomen of we dan meteen nog morgen. Ja, dat is goed. Ja. Dan schors ik even voor 5 minuten. Dat wil niet zeggen dat als we over 5 minuten zeggen, ja, dan is het al meteen geïnteresseerd. Dat is eigenlijk.
Ja, het antwoord op de vraag: wil het OM gelijk of kan het OM gelijk repliceren? Ja, ik denk dat het Openbaar Ministerie dat kan en ik zal het ook gaan doen als u dat toestaat. Want ik denk dat ik kort kan zijn in mijn repliek. We hebben vandaag veel gehoord en met name veel gehoord wat civielrechtelijk is. En ik hoef dat u niet uit te leggen, maar we zitten hier voor een strafkamer. En het feit dat in de civiele procedure in deze zaak, zoals door de verdediging naar voren gebracht, in een aantal zaken die soortgelijk zijn aan deze, waar erfpachten zijn verstrekt, bakzeil is gehaald door het land Aruba, is niet zo relevant. Dat maakt niet namelijk dat er toch nog steeds sprake kan zijn van strafbare feiten. En dat is wat u hier moet beoordelen en dat is wat er aan u is voorgelegd. Het gaat simpelweg om verschillende kaders waarin beoordeeld moet worden. Een civiel kader of een strafrechtelijk kader en wat er aan het gerecht wordt voorgelegd. En hoe in dit proces mevrouw Arends betrokken was, wat haar rol was als het gaat om verkrijging van opties en als het gaat om verkrijging van erfpachtovereenkomsten. Daar is uitgebreid bij stilgestaan in het requisitoor. En ik ga dat voor u niet herhalen. Ik heb daar vandaag ook niets op gehoord wat mij aanleiding geeft om daar anders op te reageren dan dat ik in eerste instantie heb gedaan. En in het requisitoor is ook uitgelegd wat de verhoudingen zijn tussen de verschillende verdachten. De verhoudingen tussen Sievinger, Avery en Abad en mevrouw Arends en mevrouw Winterdal en Richardson en wat hun rol was en hoe dat samenspel werkte tot het verkrijgen van die opties. En ook is dat geduid in de strafbare feiten die daar mee zijn gepleegd wat betreft het Openbaar Ministerie. En ik kan niet anders dan daar naar verwijzen. Ik zal u tenslotte nog wat zeggen over wat mij betreft, of wat een beroep is gedaan op de nietigheid van de dagvaarding op verschillende punten. Daarbij moet u ook goed kijken naar de telastenleggingen en daarin staat verfeitelijkt wat er verweten wordt. En daar is ook het verweer op gevoerd wat er verweten wordt. En uiteindelijk wordt er dan gezegd, als er op dat bewijs voor een groot deel is ingegaan, dat het niet duidelijk is waar tegen verweerd moet worden. Maar dat is natuurlijk wat anders, dat iemand zegt er niet zich schuldig aan te hebben gemaakt dan dat hij niet weet wat hem verweten wordt. Want uit het pleidooi, maar ook uit de behandeling van de feiten op de zitting is voldoende gebleken dat iedereen weet waar het verwijt zich op richt. En ik zie ook niet in dat de dagvaardingen of de lastleggingen in die zin tekortkomen of onduidelijk zijn, zoals is bepleit. En daarbij wil ik het laten voor mijn repliek. Dank u wel. Mevrouw. Gezien de korte repliek ga ik ook heel kort dupliceren. Het OM geeft inderdaad aan dat er in het strafrecht en het civiele recht verschillende kaders moeten worden gekeken. Maar deze zaak is uniek. In die zin dat er reeds over dit soort transacties door de civiele rechter is geoordeeld. Dat deze transacties allemaal te maken hebben met het civiele recht. In een civielrechtelijk kader zijn gepleegd. En als het komt op de directie, dan gaat het helemaal, en vooral als je de directeur van valsheid in geschrift wilt betichten, dan moet je helemaal gaan kijken wat er allemaal wel of niet kan op grond van het civiele recht. Daardoor ook mijn verweer dat het strafrecht hier niet als ultimum remedium is gebruikt, wat het ook hoort te zijn. Het OM laat me ook niet anders denken met haar repliek. Want er wordt gesteld van ja, door de civiele rechter is er weliswaar anders geoordeeld, maar wij mogen er allemaal anders over nadenken. Ja, dit is voor mij ook het bewijs dat je denkt verheven te staan boven de civiele rechter en dat je het strafrecht dan gaat gebruiken om je eigen fatsoennormen op te leggen. En daarvoor is het strafrecht niet daarvoor dient het niet te worden gebruikt. Voor wat betreft op de verhoudingen verwijs ik naar mijn pleitaantekeningen, daar zijn we reeds op ingegaan. En voor het overige persisteer ik. Dank u wel. Dan heeft mevrouw Arends nu het recht op het laatste woord.
Dat hoeft uiteraard niet, maar het mag. Ja. Ik hou me alles wat een advocaat vandaan heeft uitgesproken. Goed. Dan sluit ik niet, maar te zijner tijd zullen we sluiten en uitspraak doen. U krijgt uiteraard bericht erover. Edelachtbare, ik heb een verzoek van de pers. Ja. En ze willen heel graag foto maken van de gelden. En dat kan niet zonder uw toestemming, omdat het binnen de rechtszaak is. Als u het kan regelen buiten de deur, dan kan ik verder gaan. Oké, Ja? zal ik doen. Aan de orde is de verdediging met betrekking tot de zaak tegen mevrouw Winterdal. Dat dacht ik al. Ik heb een pleitnota gemaakt. Ik Ja? heb aangegeven dat wij maximaal een uur nodig hadden, maar ik denk dat dat korter is. Dat mag. Dat mag, dat begrijp ik. Dank u. Dank u wel. We gaan door 2 uren na het sluiten van de ochtendzitting. Dus dat zou best wel eens 2:30 kunnen zijn. Zeker. Zou je dat door kunnen geven aan mevrouw Richardson? Meneer de rechter, geachte dames van het Openbaar Ministerie en meneer de griffier. De zaak Winterdal, daar komen wij zoals gezegd voor. Ik heb de pleitnota onderverdeeld in 6 onderdeeltjes. Ik wil allereerst stilstaan bij de verdenking en het schetsen van achtergronden. Het tweede onderdeel betreft verdere ter zake zijn de opmerkingen. 3 stukje jurisprudentie en de rol van de verdachte. 4 de leerstukken medeplegen, medeplichtigheid en feitelijk leiding geven, geprojecteerd op de positie van mevrouw Winterdal. Persoonlijke omstandigheden is 5 en ik sluit af bij de conclusie. En de conclusie zal zijn dat wij als verdediging vinden dat mevrouw Winterdal vrijgesproken zou moeten worden. Meneer de rechter, allereerst de verdenking en de achtergrond. Verdachte, ook wel mevrouw Winterdal, wordt ervan beschuldigd, zoals verwoord in de inleidende dagvaarding. Dat ga ik niet herhalen. Uit geen enkel bewijsmateriaal wordt duidelijk dat de opzet van mevrouw Winterdal gericht zou zijn geweest op het behulpzaam zijn bij een strafbaar feit, of dat de opzet van Winterdal gericht zou zijn geweest op het plegen van enig strafbaar feit. Die opzet valt niet uit het dossier op te maken. Dat alvast een voorschot op wat ik naar voren ga brengen. Ook zijn er in het dossier geen concrete aanwijzingen dat cliënten de ten laste gelegde feiten zou hebben gepleegd, zodat ten aanzien van het ten laste gelegde, zoal aan het eind van het pleidooi ook al wordt bepleit, vrijspraak zou moeten volgen. U weet wat de eis is in zaken Winterdal van de kant van het Openbaar Ministerie, namelijk een schuldige verklaring zonder oplegging van straf of maatregel. Onze insteek is dat mevrouw Winterdal vrijgesproken zou moeten worden. Meneer de rechter, inmiddels zijn de requisitoren achter de rug. De officier van justitie heeft het over, ik heb het maar even tussen aanhalingstekens geplaatst, minder wetenschap aan de kant van Winterdal. Maar uit niets blijkt dat Winterdal enige wetenschap zou hebben bezeten.
Laat staan dat er sprake zou zijn van minder tussen aanhalingstekens geplaatst. Dus Winterdal, dat is onze optiek, had niet minder wetenschap, maar had überhaupt geen wetenschap en besef wat er hier gaande was. Arons, Leoncita Arons, ik zal er ook wel aanduiden als Leoncita alleen, heeft cliënten willens en wetens gebruikt, lees misbruikt. Dat staat in mijn optiek wel vast. Bovendien blijkt dat Winterdal op geen enkele wijze is bevoorrecht of bevoordeeld in deze situatie. Ook een belangrijk punt waar ik zo meteen nog even bij kom stil te staan. Anders dan medeverdachte Biemans, waar het Openbaar Ministerie nota bene vrijspraak voor heeft gevorderd, heeft Winterdal helemaal niets ontvangen of gekregen ten opzichte van allen die zich wel in dit dossier hebben verrijkt. Biemans heeft bijvoorbeeld nog zakelijke rechten gekregen via zijn contacten, zo staat mij bij. En daar, in tegenstelling tot Winterdal, is wel vrijspraak voor gevorderd. Meneer de rechter, door tijdens het Openbaar Ministerie het woord katvanger te bezigen, zijn wij als verdediging toch eens in rechtspraak.nl gaan kijken. Naar onze bescheiden mening kan er in casu ook geen sprake zijn van medepleger. Dat kom ik straks nog later uitgebreider te bespreken. Wij hebben in dat kader belang gehecht aan een uitspraak van rechtbank Noord-Nederland van 8 februari 2022. Het staat allemaal in de pleitnota, dat vindt plaats. En daarbij gaat het om het leerstuk opzet.